Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles wat de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. We zijn er best wel ver gekomen. We gaan gewoon verder vandaag met de boeken van de Bijbel. Niet vergeten dat de Bijbel ik heb een paar keer gezegd, maar ik herhaal het nog een klein beetje vandaag. We gaan onze reis vandaag met 6 boeken gaan we bespreken. Het kan een beetje hectisch zijn, mensen, maar ik vraag jullie geduld en ik vraag dat jullie een beetje... Sowieso moet je een klein beetje van mijn vorige podcast, sowieso de podcast van de Bijbel zelf moet je gaan kijken. Ik zou niemand aanraden om nu te starten, maar als jij het toch wel doet, dan raad ik je aan om minimaal de 4 eerdere podcast te bekijken, want daar bespreek ik heel veel dingen. En dan ook nog eens een keertje andere podcast van de eerste 2 seizoenen hiervoor, dus seizoen 3 en seizoen 4. Dat is dat is een advies dat ik jullie geef. Want anders wordt het een beetje te veel. Maar goed. Dus vandaag gaan we verder met Samuel. We gaan verder met koningen en kronieken. Dus als het ware gaan we praten over de Verenigde Koninkrijk. En we praten niet over Engeland. We praten over de Verenigde Koninkrijk van Israël. Ja, niet vergeten, ik herhaal dit ook elke keer. De Bijbel is geschreven door Joden, voor Joden. Het is hun traditie. Je ziet het ook wel. Het is hun esoterische traditie die ze dan hebben vertaald in de Bijbelse verhalen, die wij hebben geïnterpreteerd alsof een of andere externe figuur zou komen en ons zullen gaan redden. We gaan over Jezus, de Jezusfiguur of de Messias, zoals hun het zeggen. Gaan we zeg maar het vervolg binnenkort bespreken. Als we het Nieuwe Testament, als bij het Nieuwe Testament komen, dan wil ik daar meer aandacht aan besteden. Ook al zie je heel veel sporen van de Messias in het Oude Testament natuurlijk, want daar gaat het eigenlijk helemaal over in de Nieuwe Testament. Nou, ik heb in principe kan je zeggen dat ze zeggen, dit is iets dat ze dan continu prediken, dat de profetieën in het Oude Testament zit en dat de vervulling in het Nieuwe Testament zit. Maar zo direct ga ik je ook vertellen wat daadwerkelijk profetie betekent, wat het is. Dat gaan we ook bespreken. Maar in het algemeen, het heeft te maken met de patroon. De Messias-patroon zie je gewoon in het Oude Testament. Net als zeg maar de Messias verhalen in het Nieuwe Testament. Dat heeft niks te maken met profetievervulling of zo in die geest. Ik ga een paar dingen zo direct uitleggen, dan begrijp je mij misschien iets beter. Maar ja, laten we starten. Laten we starten. Even de sheets erbij pakken. Ja. Nou, de presentatie heet Het bloed van Jezus. Dat is de occulte kant van de Bijbel. Saludos. Dag Rob. Wij gaan vandaag... ja, het is een leuke thema vandaag, de Verenigde Koninkrijk. Net als vorige week. We hadden dat over de verovering van het land. Die wij tegenwoordig Israël noemen. Daar was ik een beetje geprikkeld. Moet ik wel even zeggen. Ik hoop dat het vandaag wat rustiger gaat, zeg maar. Maar ja, het hele verhaal van Koninkrijk ook, dat irriteert me ook gewoon mateloos. Maar ik weet het op een positieve manier over te brengen. Dus dat houdt, zeg maar, de positiviteit hoog, laat het even zo zeggen. Men moet begrijpen dat op het moment, en dit heb ik ook eerder al een keertje uitgelegd, op het moment dat we dingen externaliseren, ja, dan komen we in problemen. Ja?
Dus als het praat, vorige week hebben we gesproken over het veroveren, heeft te maken met het veroveren van je eigen lichaam. Niet een land die tegen de hedendaags Israël heet. Ja, toevallig hebben ze dan zeg maar namen van echte plekken, et cetera. Voor politieke redenen ook nog. Hebben ze gebruikt om... je moet begrijpen, vroeger gebruikten ze verhalen om ideeën en concepten over te brengen naar de volgende generaties. Ja, dus het gebruiken van namen van plekken en geschiedenis was was niks nieuws voor ze. Dus ze gebruiken die dingen. Ja, ja. Ja, ze gebruiken die dingen om ons een les te geven. In principe in wat iets hoger is dan normaal. Dat het daadwerkelijke, zeg maar, gebeurtenis op dat moment. Oké? Dus hou een beetje rekening mee wanneer je de Bijbel leest eigenlijk. Want het is eigenlijk de cultuur van de Joden, zijn de verhalen vanuit de optiek van de Joden. En het is ook geschreven voor de Joden. Het zijn dingen voor die generaties. Ja, voor hun eigen generatie. Dat wij het hebben geïnterpreteerd en we hebben het ook aangenomen. Oké, dat is nou eenmaal gebeurd. Maar hou rekening mee. Dus de presentatie heet Het bloed van Jezus. Omdat ik wou eigenlijk ook benadrukken dat wie heeft eigenlijk Jezus vermoord. Komt zo direct in onze presentatie. Dus de presentatie is bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. En jou een startpunt te bieden voor verdere studie. Ja? Dus ik pretendeer niet alles te weten over de Bijbel. In feite, elke keer als ik het boek lees, dan krijg ik andere inzicht vanuit een andere optiek zelfs. En ik praat ook esoterisch kennis en inzicht over de menselijke psyche. Want als ik het mag samenvatten, het gaat over de menselijke psyche. Het gaat over hoe je jezelf kan transformeren tot een beter mens. Ja? Dus als jij een beetje de politieke aspecten van weghaalt en het controleaspecten van de Bijbel weghaalt, dan blijft in essentie een tool om jezelf te transformeren. En het is niet iets van buiten. Dus het is niet een Christus daarbuiten, maar het is juist het Christus in je wakker maken. Wat ze dan noemen het Christus in je wakker maken. Dus dat je dan gaat handelen, denken, voelen en handelen als een Christusfiguur. Want daar gaat het eigenlijk om. Ja? Dus, maar voor serieus geïnteresseerden, ik moedig jullie aan om mijn website te bezoeken. Dan krijg je dan zeg maar een hub van al mijn materialen. Ja, nu heb ik ook want vorige week heb ik over een film Agora, heb ik beloofd dat ik die zou kijken als ik die kan vinden voor jullie. En nou, ik heb gevonden. Ik heb het gedownload en beschikbaar gemaakt voor iedereen die deze lessen zeg maar volgt. Bij alle lessen krijg je dat, heet de Agora video. Ik heb de Illuminati video ook. Je klikt gewoon erop en het begint gewoon te spelen. En de Agora film heb ik op DVD, zelfs op DVD. Dus het is zelfs een hele mooie kwaliteit heb ik kunnen regelen voor jullie. Dus die heb ik gekoppeld hieraan. En daar gaat het over de laatste Gnostics. En wat de kerk met die mensen heeft gedaan. Dus ze hebben haar vermoord. En ze hebben dan zeg maar de bibliotheek van Alexandria hebben ze dan zeg maar uiteindelijk ook verbrand. En waardoor zeg maar nu, waardoor de katholieke kerk in principe en daarna ook de protestantse kerken hun eigen versie van christendom hebben verspreid. Wat ik dan in de vorige podcast heb genoemd, dat kan je gelijkstellen aan fake news. Dus de christendom die we nu hebben, is eigenlijk fake news. Fake christendom. Is neppe christendom. Ja, dat is het. En ik beweer ook niet dat allemaal het zo zijn, maar sommige tradities, die hebben de essentie van de christendom hebben ze behouden. Van de christelijke bewustzijn, zoals het nu in deze periode wordt genoemd. Maar ik ben ook heel erg zorgvuldig om die term christelijke bewustzijn te benoemen. Omdat het ook de New Age beweging heeft dat ook een beetje verkracht. Ja? Ze hebben alles gedaan om het essentiële essentie van deze transformerende tool eigenlijk
weg te halen van de mensheid zelf. Want ze willen de mensheid gewoon geprogrammeerbaar kunnen zijn. Ze willen gewoon mensen zodanig breken en kneden, zodat ze dan zeg maar doet gewoon wat een andere instantie hun zeggen. Dus doet wat de regering jou zegt en doet wat de katholieke kerk jou zegt of wat je protestantse kerk jou zegt of welke denominatie dan ook jou zegt om te doen. Daar gaat het om. Als mensen deze tool niet meer heeft, dan zijn ze gewoon spoorloos. Dan weten ze niet wat ze moeten doen natuurlijk. Ja? Dus ga gewoon daar naartoe en dan krijg je al deze dingen daar te vinden. Men moet gaan begrijpen dat anarchie de oplossing is. En heel vaak hebben mensen problemen hiermee. Maar anarchie is de oplossing. Anarchie betekent niet chaos, mensen. Chaos is wat de gevestigde orde, de gevestigde chaos. Ik kan het niet gevestigde orde noemen. Ik noem hem de gevestigde chaos. Ja? Die heeft ons gezegd en ons geleerd dat anarchie iets foutief is of iets slechts is. Dat het helemaal geen, dat niet de oplossing is. Maar anarchie betekent letterlijk betekent het woord van, komt uit anarchos. Letterlijk betekent dat zonder regeerders. Dat betekent niet zonder regels. Regels hebben we wel. Het zijn inherent in de natuur en dat komen van de creator zelf. Ja? Dus die regels zijn er. Er is alleen maar een tekort aan mensen die regels, die inherent zijn in de natuur, er zijn tekort aan mensen die regels begrijpen. Dat is alles. Waardoor ze dan zeg maar geen andere manier en geen andere, hun bewustzijn is zo laag, ze kunnen niks anders bedenken dan alleen maar een stukje boek of een papiertje die een of andere president of koning heeft geschreven, om die te volgen. Waardoor wij in deze fucking problemen zitten waar we nu zitten. Want ga me niet vertellen dat het allemaal gezellig en goed is hier op aarde. Want dan zit je echt verkeerd hier, hoor. Dit boek biedt kritisch analyse van de huidige wereldwijde systemen en instellingen en dringt elke lezer erbij, ja, om een nieuw soort maatschappelijke structuur te omarmen. We moeten nu echt die kant op gaan, want anders gaan we echt, de mensheid gaat de pijp uit. Als we zo door blijven gaan. We kunnen niet een klein beetje slavernij hebben. We moeten niet liberaal zijn. Want dat is wat mensen denken. We moeten gewoon liberaal zijn, Glenn. We moeten wel een regering hebben, maar een klein beetje liberaal. Dus links. De linkse partijen kiezen dus. Ja? Niet socialistisch, maar een beetje liberaal. Dus je kan niet een klein beetje slaaf zijn. Of ben je een slaaf, of ben je niet een slaaf. Dat probeer ik mensen uit te leggen. Je kan niet een klein beetje zwanger zijn. Of ben je zwanger, of ben je niet zwanger. Dus dit is de oplossing, mensen. Ja, dankjewel, Eva. Eva is heel druk bezig. Dankjewel. Zij is echt diehard. Ze is er altijd. Dankjewel voor dat. Ja. Dat is de Illuminati-video inderdaad en de Agora-film. Ik heb het vorige week Hifatsia genoemd. Maar de film heet Agora. De film. Ja. Zodat jullie dat weten. Dit is mijn masterclass. Voor degenen die geïnteresseerd zijn, stuur maar gewoon een e-mail. En op mijn donatiepagina kan je een donatie geven. Een donatie brengen voor het verdere ondersteunen van mijn werk. In principe, mijn werk is kosteloos. Ik waardeer het alleen maar dat jullie dit allemaal, dat jullie mij gewoon ondersteunen. Ik krijg ondersteuning ook van heel veel mensen. Daar gaat mijn dank. Mijn dank is groot voor die mensen. Ik accepteer ook Bitcoin. Ik accepteer alles wat je maar kan geven. Sommige mensen geven me, bijvoorbeeld dit geval zie je hier een hele mooie accessoires. Dat neem ik allemaal, mensen. Ik ben hartstikke blij met alles wat jullie naar mij toe laat toekomen. Zodat ik dit voor jullie, zeg maar, zo goed mogelijk en zoveel mogelijk kan brengen. Ja.
Als de mensen uit het slavensysteem ontworteld worden, waar ga je ze planten? Dat is een goede vraag. Maar ik begrijp niet wat je bedoelt, waar ga je ze planten? Want we zitten gewoon op aarde. Er is nergens naartoe te gaan. We moeten eerst zorgen dat we hier op aarde, zeg maar, het goed doen, voordat we überhaupt denken om naar Mars te gaan, zoals Elon Musk het zo graag wil doen. Dus ik ben niet iemand die pleit voor je gaat eventjes in de woestijn wonen of in de Amazone leven en los van de gemeenschap. Want ik denk wel dat mensen we hebben elkaar, we zijn sociale wezens. En sociale wezens die niet weten hoe we met elkaar moeten omgaan. Dat is het probleem, niks anders. Dat is het gewoon. En op het moment dat wij begrijpen dat wij elkaar niet moeten gaan dwingen, en ook niet via een systeem, ja, dan komt het goed. Maar zolang we dat niet hebben, dan blijven we de problemen hebben die we mee kampen de hele tijd. Dat is het probleem. Wie heeft Jezus nou vermoord? Mijn hoop is dat aan het einde van de serie dat je dit kan beantwoorden voor jezelf. Ik zal natuurlijk wel voor jullie zal ik vertellen wie het heeft vermoord. Ik denk dat aan het einde van de serie het heel duidelijk is sowieso. Maar ik denk dat je dan ook meer dan genoeg materiaal zal krijgen hier om zelf ook die conclusies te trekken. En als je een andere conclusie hebt, ook, dan wil ik het ook horen. Maar wie heeft vermoord? Laten we eventueel, en dit geeft ook een klein beetje het antwoord, maar laten we gewoon een klein beetje, want ik geef dit altijd, want dan begrijp je waar ik naartoe wil gaan en waar ik eigenlijk aan het uitleggen ben. De Statenvertaling, dat is dan zeg maar een van de eerste vertalingen van de Bijbel in het Nederlands. Ja, ik zeg een van de eerste, want er was 2 daarvoor, dus dit is de derde. Het zegt, want wij hebben den strijden niet tegen vlees en bloed, maar tegen overheden. En ik heb het daar in het rood geaccentueerd. Per wereld der duisternis deze eeuw. Ja, tegen de geestelijke boosheden in de lucht. Maar kijk wat hij zegt, tegen overheden. De nieuwe vertalingen die zegt alleen maar tegen geestelijke dingen in de lucht. Ze hebben het heel vaag gemaakt en vooral in de nieuwe vertalingen. Want natuurlijk, dit kan je niet hebben natuurlijk met overheden. Want je wil niet dat de mensen naar de kerk gaan en dan tegen de regering ingaat natuurlijk. Ja? Dus dit hebben ze weggehaald. Maar als je dan de echte vertaling, een van de eerste vertalingen gaat bekijken, dit staat erin, letterlijk erin. Ja? Maar wat ik leuk vind, in het Nieuwe Testament, ja, als het niet Romeinen is, ja, het is Romeinen, staat het, als het niet vergis, het is 11, dat wij blij moeten zijn dat God ons de regering hebben gegeven die we hebben. Dus daarin staat vervolgens weer iets anders. Ja. En het is een soort het staat regelrecht tegen dit. Wat is het nu? Moeten we nu zeg maar de regering volgen? Of moeten we nu zeg maar tegen de regering ingaan? Dus daar brengt al heel veel verwarring. Maar het is eigenlijk heel simpel te begrijpen, want dit is het punt ook nog eens een keertje. De boeken zijn gecorrumpeerd. Mensen hebben met hun poten eraan gezeten. Vooral de donkere occultisten, wat ik dan noem de donkere occultisten, of de satanisten zelfs kan je zeggen. Ja, die hebben eraan gezeten met hun fucking poten. Overheden, dit is de echte boodschap. En die andere is niet de echte boodschap. En ik ga je vertellen waarom. Ik ga je een klein beetje een idee geven. Het boek heet Romeinen. Ja? En hoe ik het altijd uitleg is, het is alsof ik tegenwoordig, nu, op dit moment, een boek schrijf. Dit heet De Nederlanden, of de Nederlandse Koninkrijk. Ja? Met alle, een hoofdstuk voor alle landen
binnen het koninkrijk. En dan schrijf ik dat men moet luisteren naar Willem-Alexander, omdat die is daar gezet door God. In hun fucking fantasiewereld natuurlijk. Ja? Maar het is alsof ik zo'n boek aan het schrijven ben. Zodat je een klein beetje kan, want ik probeer voorbeelden te geven voor het hedendaagse leven, zodat je het kan relateren. En ik probeer voorbeelden te zoeken, zodat jij nu kan begrijpen wat ze aan het doen waren. Dus het is alsof je zegt van, Willem-Alexander is onze koning en je moet er aan luisteren, blindelings aan luisteren, want God heeft hem daar gezet. Dat is eigenlijk wat Romeinen, dat brief van Romeinen eigenlijk voorstelt. Dus ik heb zoiets van, trek je eigen conclusie, zou ik zeggen. Trek je eigen conclusie ermee. En als jij dan zeg maar zegt van ja, God heeft hem daadwerkelijk daar gezet en het is echt iemand dat integer en al die andere onzin die je gaat blaren daarna, daar hebben ze iets van, hier moet je niet zijn, serieus, want dan begrijp je niet hoe de wereld werkt. Niets is nieuws onder de zon. Ik ga niet te veel erover praten, want ik heb al heel veel hierover gezegd in mijn eerdere podcast. Dus ik probeer het toch wel verder te gaan met de boodschap zelf. In rekening houden natuurlijk dat er nieuwe mensen zijn, probeer ik dingen natuurlijk beknopt te herhalen. Maar jullie begrijpen wel dat het onmogelijk is om alles opnieuw te herhalen elke keer. Ja? Niks is nieuws onder de zon. Dus wat ik nu ga vertellen, vooral onze ouderen, ik praat over honderden jaren geleden, die begrepen het wel. En het was al duidelijk, vooral in de tijden van Gnostics ook. Het is daarna dat het een puinhoop werd. Nadat zeg maar, Constantijn zeg maar, al die boeken heeft verbrand en alle kennis heeft verborgen gehouden voor het publiek en alles heeft verborgen gehouden in het Vaticaan. Daarna ging het allemaal naar beneden toe. En de bewustzijn van de mensen is vrijwel snel naar beneden gegaan. Omdat gewoon de kennis niet ter beschikking was voor de normale publiek. Er waren alleen maar groepen mensen die kennis bevat. En waardoor men praat over occulte kennis. Occult betekent gewoon, het is verborgen voor degene die geen toegang voor heeft. Het heeft niks negatiefs, het is niet satanisch. Kennis die niet voor jou beschikbaar is, noemt men occulte kennis. Ja? Dat is gewoon, letterlijk het woord occult komt van het woord oculus, betekent oog. Verborgen van jouw oog. Dus niks is nieuws onder de zon. Als wat ik had bespreken, was er al zo, is vandaag zo en in de toekomst zal het ook zijn. Dat betekent ook dat waarheid objectief is. Dus de ideeën van mijn waarheid, jouw waarheid. Ik heb ook over gehad. Allemaal onzin. Het is allemaal New Age. Hoe noem je dat? New Age geloofssysteem. Ja. Dat in het Samuel 2, want het Hebreeuws zeggen Shmuel, Alef en Shmuel Bet. We gaan koningen doen, Malachim, Kronieken doen, het Divrei Hayamim, Alef en Divrei Hayamim Bet. Ja? Wat ik dan ook noem de occulte kroon van. Dus, goedenavond Anna. Dus dit is geen religieuze presentatie. Die probeert om iemand te bekeren tot een bepaalde soort religieus geloof. Dit is geen poging om een moderne christelijke secte of denominatie te demoniseren ten gunste van een ander. Dit is geen presentatie van atheïsme, die probeert om een hogere macht dan de mens te ontkennen. En dit is ook geen presentatie van agnosticisme, waarin beweerd wordt dat men niets weet over het al dan niet bestaan van een bovennatuurlijke wezen. Al die dingen is dit niet. Ja? Dit is een poging om mensen te laten begrijpen dat
hun moeten nu gaan veranderen en volgens de natuurwetten en volgens deze in harmonie te leven met de creatie. En dus ook hun fundamentele gedachtegangen te veranderen tot iets beters. Waar onze voorouders kennis hebben achtergelaten om die transformatie te verwezenlijken in je. Dit is dan een poging om dat te doen. Ja? Ik weet niet hoe ik het beter kan uitleggen. Ik heb het vaker op verschillende manieren proberen uit te leggen. Maar iets moet fundamenteel in de mensheid gaan veranderen nu. Ja? Men is te lui. Men wil een lekker leven zonder hard werken. Aan jezelf. Ja? Dat is het probleem. En de verantwoordelijkheid aan een ander te geven. Ja, ik krijg nu hier van de studio dat ik moet jullie zeg maar gaan herinneren dat de programma, dat wist ik niet eens trouwens hoor. De programma's, deze programma's zeg maar, die wordt na 4 weken verwijderd van de platform van YouTube. En ook van Facebook ga ik vanuit. Dus dat jullie tot 4 weken hebben om die te gaan bekijken online. Maar in ieder geval op mijn website zou je krijg je dat gewoon voor eeuwig. Ik heb hem altijd daarop. Oké, dus een echte christen die zal zich niet beleden voelen met wat ik te zeggen heb vandaag en door de hele serie ook niet. Een echte christen die zal zich openstellen, ja, en eigenlijk de hele Bijbel moet je gewoon in twijfel trekken. Want dat is het probleem. De moment dat de pastor jou heeft gezegd van dit is het woord van God, je mag niet tegenin gaan, er is niks anders dan dit. En je moet altijd erin kijken. En je mag niet hebben. Moet je eens voorstellen dat je alle kennis van de wereld alleen maar in die kleine boek van 60 boeken daar. En voor de Joden 26 alleen maar. En voor de katholieken 72 en voor de protestanten 60. Ja? Alleen maar die boeken, alles is beantwoord daar. Ja. Kan je een raket maken met alleen maar de Bijbel te lezen? Alle kennis is niet daarin. Je moet gewoon, alle kennis zitten overal verspreid zelfs. Dat is het probleem zelfs. En ik probeer zeg maar voor het ontwikkelen van de bewustzijn, probeer ik op mijn website alles bij elkaar te halen, zodat je niet hoeft overal te zoeken als een gek. Maar dat deed ik. Ik word er helemaal gek van. Nou, ik ga eventueel heel snel weer door de tijdlijn heen. Want ik denk dat dit heel belangrijk is voor het in context brengen van mijn verhaal voor vandaag ook. Ja. Dus we zijn begonnen. Dit is de tijdlijn, mensen. Dus je krijgt de schepping, de zondevloed, de toren van Babel. En de toren van Babel trouwens, ik ben een beetje vergeten te vertellen, want ik was zo pissig dat ik dat zelf ben vergeten te vertellen dat uiteindelijk het praat hier over het verspreiden van de taal. Dus dat je dan zeg maar verschillende talen kwam uit de toren van Babel. Maar dit zijn uiteindelijk ook mythen, hè? Dus om bepaalde concepten over te brengen. Maar ik haal ook niet weg dat de talen daar wellicht misschien zijn ontstaan. Maar wat ik wel wil zeggen is dat deze wezens, wat ik praat over deze wezens die dan zichzelf als goden hebben voorgesteld, waar Genesis daarover heeft, die door de hele eerste boeken van de Bijbel, vooral de eerste 5 boeken van de Bijbel, de Pentateuch, zich heeft voorgesteld als God. Deze wezens die praten niet zoals wij praten. Dus hoe ik nu communiceer is een hele ineffectieve manier om te communiceren. Ja? En wat er eigenlijk gebeurt daar is, we waren één in bewustzijn. We konden met elkaar gewoon praten zonder zeg maar geluid uiteindelijk
we hadden dat ook gekund, maar we hoefden het niet te doen. En wat ze hebben gedaan is ik zou zeggen dan dat is één mogelijkheid. De telepathische mogelijkheid van de mensheid hebben ze dan zeg maar verbroken op dat moment. En alleen maar verbaal, zeg maar, communicatie toegestaan. Dus wij weten niet meer hoe we dat kunnen doen. Als deze wezens met jou praten, of als ze met jou communiceren, dat gaat direct in je gedachten. Er komt een bepaalde gedachte en dat legt duizenden dingen uit gewoon. Dat slaat gewoon nergens op. Opeens begrijp je alles vanuit alle optieken. Dus het is een betere en meest efficiënte manier van communicatie. Dus hou dat even in de gaten. Ik ben vergeten dat te vertellen vorige keer. En dan krijg je natuurlijk de tijdperk, Bonocci. Dan krijg je natuurlijk de tijdperk van de aartsvaders. Dat is het tweede bolletje. En dan krijg je dan de Exodus. Waar ze dan zeg maar uit Egypte zijn door Mozes zijn geleid. Niet vergeten, ik heb ook verteld, dit is een verhaal vanuit de optiek van Israël. Dat zijn Israëlieten, zeg maar, Joden hebben dit geschreven voor Joden. Ja, dat zou niet per definitie betekenen dat dat daadwerkelijk gebeurt. Dus sterker nog, er zijn nog steeds geen bewijzen dat dit allemaal... we hebben zelfs archeologische bewijzen van de tegenstelling. Ja. Want ze hebben bepaalde teksten gevonden. Maar in ieder geval wil ik iedereen bemoedigen om wat ik dan noem de Hyksos-theorie te bekijken. De Hyksos was een Egyptische priester. Ja, en die heeft dan uitgelegd dat het juist andersom was. Dat de Joden juist Egypte kwam binnenvallen. Ja, en dat zou heel veel dingen uitleggen ook die dan een beetje een vraagteken is in de Bijbel. Maar enfin, dat verhaal van de Hyksos, die wordt natuurlijk aan de zijkant gezet door theologen. Omdat hun willen dit verhaal geloven. Maar ik zeg zelf, dit is alleen maar eenzijdig. Dit komt alleen maar vanuit de Joodse kant. En dan wat doen we met de kant van de mensen die daarbij ook gemoeid zijn? Het is zoiets van, laten we even de wereld bekijken alleen maar uit de optiek van Trump. Of alleen maar uit de optiek van de Amerikanen. Dan zou een Nederlander, geen enkele Nederlander zou dat accepteren. Snap je wat ik bedoel? Alleen maar Amerikanen kunnen dat accepteren, maar een Nederlander kan niet voorstellen dat je zegt van ja, nou, waarom zou ik dat alleen de wereld bekijken vanuit de optiek van Trump? Maar als het dan gaat over de Bijbel, dan willen ze wel alleen maar vanuit de optiek van Trump bekijken. Dus dat is de Exodus. En dan hebben we dan zeg maar, die hebben we dan de eerste boek Exodus, Genesis, Exodus, Numeri, Leviticus en Deuteronomium. En daarna, vorige week hebben we over Jezua, rechters en Roet, hebben we besproken. Hoe ze het land binnenkwamen en veroverden. Stelen dus. Dus als we praten over verovering. En dat waren gewoon een aantal stammen. Die gingen naar Kanaan, wat we nu in Israël noemen. En ze gingen gewoon het land veroveren. Het is gewoon stelen. Het is gewoon dingen nemen van een ander die niet aan jou toe behoort. Hoe noemen we dat? Dat noemen we stelen. Dat is als je wakker bent, wat ze dan noemen wakker. Ja, is niet van, oh, je moet accepteren dat er verschillende preferenties zijn. Mensen zijn homo, moet je accepteren. Dat is niet de woke. Dat is niet de woke. Woke betekent dat je iets bekijkt, objectief bekijkt en zeggen, what the fuck is het? Wat is de feit daarvan? Ja? Dus als jij iets neemt van iemand anders en je zegt van, oh, het is vandaag van mij. Zonder toestemming, wat noemen we dat? Dat noemen we stelen. Dat noemen we niet even lenen. Nee, dat noemen we stelen. Want je hebt geen toestemming voor gevraagd. Precies hetzelfde als belastingdienst. Wanneer ze geld van je wegpakken zonder je toestemming, noemen we geen belastingdienst. We noemen dat stelen. Stelen en stelen en stelen. En ik blijf het maar herhalen elke fucking week, zodat je het kan begrijpen. Iedereen moet dit gewoon gaan begrijpen. En als mensen dit gaan begrijpen en eraan gaan handelen, want daar gaat het om, je moet eraan gaan handelen. En als je dat gaat handelen, om het niet meer te doen, niet meer stelen, niet meer meedoen aan het steelprogramma, dan pas ben je een Christusfiguur aan het worden. Duidelijker kan ik niet zijn. Dit bedoelden onze ouders, onze ouderen. En het werd occult gehouden omdat mensen vermoord werden. Daarom heb ik die film van Hypatia
van Agora nu hier ook toegevoegd, zodat je die ook kan bekijken. Want op het moment dat dit verhaal die ik nu, ik weet niet hoe duidelijker het moet zijn, zeg maar. Als je het duidelijk uitspreekt, ja, dan word je vermoord vroeger. Want de keizers van Rome, die gingen die christenen die dit wel goed begrepen, vervolgen en doodmaken. En dan vervolgens hebben ze hun versie van christendom, hebben ze dan zeg maar verspreid naar iedereen. Dat is dan dus gelijkgesteld aan fake news. Fake christendom. Fake christenen, die blijven stil en doen niks. Ze laten gewoon andere mensen vermoorden. Dan noemen we oorlogen en de naam van, oh, het is profetie die vervuld zal worden. Het is dan wat er in de Bijbel gezegd wordt, die komen zal in de einde der tijden. Ja, dezelfde mensen die jou de Bijbel hebben gegeven, hebben een programma samengesteld wat ze gaan doen. En dan vervolgens zeggen ze, ja, het is profetie. Als ik tegen jou ga zeggen van, nou, morgen ga ik eten maken voor mezelf. En dan morgen word ik wakker en dan ga ik fucking eten voor mezelf maken. Dat noemen we zelfvervullende profetie. Het heeft niks te maken met een echte profetie. En het is duizenden jaren. Ja, want deze families, die zijn duizenden jaren oud. Dat probeer ik mensen met al mijn podcasts uit te leggen. Dat zijn families van duizenden jaren. Die mensen zelf duizenden jaren leven. Daarom in het begin van de Bijbel heb je mensen die duizenden jaren gingen leven. Ja, en nu is de leeftijd van de mensen verkort door de vergiftiging van onszelf. Wij vergiften onszelf. Dus je hebt jezelf te danken. Ja, geloof me, de mensen met deze kennis om langer te leven, die leven nog steeds hoor. Jij bent een lul die jezelf laat gewoon vergiftigen door deze assholes. Dus de volgende. We gaan eigenlijk dit bespreken vandaag, mensen. Want ik ben het voorbij gegaan. De Verenigde Koninkrijk is de laatste bolletje aan de rechterkant. Dus we hebben al de eerste vijf bolletjes al besproken. En daar gaan we praten. Daar is Samuel en Malachim. Dat is dan zeg maar de koningen. En de vrij Hayamim. Dat is dan zeg maar de kronieken. Ja, ik ben geen Jood. Ik ben ook geen Hebreeuws. Dus mijn uitspraak, ik kan amper Nederlands spreken. Ja, dus je moet een klein beetje geduld hebben, ook mijn uitspraak. En ik probeer het zo dicht mogelijk te spreken. Dus word niet boos of geen boze e-mail sturen naar me toe. Want dan krijg ik ook. Ik krijg wel, eventjes ertussendoor, hè. Ik krijg wel mooie e-mails soms, maar soms krijg ik gewoon domme e-mail. Dan wordt gewoon niet op beantwoord natuurlijk. En ik krijg gewoon, en ik wil iedereen bedanken die zeg maar, die het goed menen. Maar natuurlijk, ik heb zoiets van, als jij gewoon verandert en een beter mens wordt, daar doe ik dit voor eigenlijk. Want er is niks mooiers dat je aan je nageslachten een vrije wereld achterlaat. Maar nu laten we gewoon fucking slavernij achter voor ons allemaal, man. En het heeft niks te maken met kleur ook. Gewoon blank en zwart en geel en paars. Iedereen is een fucking slaaf. Dat is nou het probleem. Mensen denken dat slavernij alleen maar voor donkere mensen 400 jaar geleden was of zo. Dat is een brute vorm van een hele ouderwetse vorm van slavernij zelfs. Tegenwoordig zijn ze subtieler hoor. Dan zeg je ja, zonder dat je weet dat het slavernij is. Zo subtiel zijn ze geworden. Daarna gaan we, de koninkrijk gaat verdeeld worden. Dus vandaag gaan we praten over de koninkrijk. De koninkrijk op een gegeven moment gaat verdeeld worden, want de koninklijk huis is gewoon een fucking troep. En in ieder geval getuigt ook van de verwarring van mensen in hun eigen fucking psyche. Ja? En dan vervalt de heerschappij over jezelf. Dat concept proberen ze dan zeg maar uit te leggen met het wal van de koninkrijk. Trouwens, ik ga aan het einde van de presentatie ga je zien, er is niet eens één. Er waren potjes en pannen. Ja, archeologen hebben potjes en pannen gevonden over de koninkrijk van Israël
zogenaamd over een populatie die niet, volgens mij niet groot fucking Willem staat. Nee. Ja, dus dat deze koningen, zeg maar David en Salomon, dat ze daadwerkelijk bestonden. Dat is nog het mooie van dit hele fucking verhaal. Eerst fysieke slavernij en daarna mentale slavernij. Waar we nu zitten, ja. What next? Zielslavernij met artificial intelligence. Ja, dat is een goeie even. Het hele, in principe de kunstmatige intelligentie. En trouwens, het is geen intelligentie, hè. Laten we eventjes, als wij praten over AI, dan is het eigenlijk kunstmatige intellect. Het is een verschil, hè. De intelligentie is iemand die ook, het woord intelligentie komt van intellect en genere. Ja, dat betekent intelligence, weet je, intelligentie, gen van genereren. Intellect en genereren. En genereren komt uit creativiteit. Dat is dan zeg maar je kan zeggen het moederlijke concept. En het vaderlijke concept is het intellect. De vader is intellect, logica. De moeder is generiek, creatief. Dat is een moederlijke aspect van een mens. Ja? Het vrouwelijke aspect kan je zeggen. En als je die twee bij elkaar brengt, dan krijg je een intelligente persoon. Iemand die zeg maar zijn intelligentie kan gebruiken gezamenlijk met creativiteit. Dat is dan zeg maar, als je bijvoorbeeld, geef een voorbeeld. Als jij de grammatica van muziek leert, dat doe je met je linker hersenhelft. Ja, de logica van de muziek, hoe het in elkaar zit. Ja, en dan vervolgens ga je dat gebruiken om een leuke stuk muziek te maken ervan. Ja, dan praat je over intelligentie. Dus een kunstmatige intellect, dat is gewoon een systeem nu die heel goed kan rekenen. Ja, boven menselijke natuur zelfs soms. Ja, dus het is gewoon een weerspiegeling van onze bewustzijn. Dus wat het gaat worden, heeft te maken met als wij willen veranderen, ja of nee. Want dit zijn allemaal tools. Dat is wat de mensen ook. Wij houden van om het paard, ja, of zeg maar het kar voor het paard te zetten. Dus het paard gaat achteruit, daarachter, en dan de kar ervoor. In plaats van dat je dan zeg maar het kar laat strekken. Het wagentje. Zeg maar, we zetten het paard voor het wagentje voor het paard. We willen dingen hebben. We willen technologie hebben. We willen allerlei soorten mooie tools hebben. Maar we zijn niet klaar voor. Dus we zijn kinderen die met pistolen zitten spelen. Met alle gevolgen van die natuurlijk. Hè? Daar gaat de hele Hollywood-industrie over. Wanneer het komt met dit soort verhaal. Met de Terminator en al die verhalen over. Heb ik ook vorige week over gehad. Nou, maar even terug naar mijn sheet, man. Dus dan krijg je dan de Babylonische, zeg maar, ballingschap nadat de koninkrijk verdeeld is. Ja, dankjewel, Anna. Ja, het paard achter de wagen spannen. Dat is het eigenlijk. We willen dat. Doen we dat continu. Ze noemen in het Engels noemen ze first things first. Principe. Principe betekent het eerste, de basis. Laten we aan het begin beginnen. Als wij immoreel zijn al deze dingen gewoon nutteloos. Kan je het net zo goed niet hebben, zeg maar. Maar we willen zo graag. En ja, we gaan onszelf in de voet schieten, man. Ja, dus de Babylonische ballingschap die volgt daarna. En daarna de terugkeer van de tweede tempel. Want de eerste tempel die gaat zo direct, ga ik bespreken, die gaat gemaakt worden. En dan heb je dan zeg maar Maccabeërs, de Maccabeese opstand. Dat krijg je niet in de protestantse Bijbel. Dat krijg je alleen maar in de katholieke Bijbel. Maar het is wel heel belangrijk, want hieruit vieren de Joden Shavuot.
wat wij dan zeg maar Pinksteren noemen. Dat is dan zeg maar onze Pinksteren. Ja, dat komt uit deze feest, uit deze gebeurtenis. Daarom heb ik hem hier gezet. Want het maakt deel uit de geschiedenis van de Joodse, waar wij dan zeg maar onze traditie van halen. En het heeft voor de Romeinen was dat geen toegevoegde waarde, hebben ze eruit. Niet voor de Romeinen, voor de katholieke kerk hebben ze het gewoon eruit gehaald. Of voor de protestanten hebben ze het gewoon eruit gehaald. Ja? En dan heb je dan te maken met de Romeinse tijdperk na de Maccabeese opstand. En dan heb je dan te maken met de vroegere kerk. Want tussen de Romeinse tijdperk, waar Jezus zeg maar zogenaamd één kwam, en de vroegere kerk, zit gewoon 500 jaar. Maar heel veel mensen begrijpen dat niet. Mensen denken dat al die boeken zeg maar op hetzelfde moment als dat toen Jezus zogenaamd op aarde liep, dat het allemaal op die moment zou. Dus iedereen die dingen heeft geschreven, gehoord. Van 5 generaties terug. Ja, heel veel succes met die verhalen. En dit waren de koninkrijken waar het om gaat. En natuurlijk praten we nu, zeg maar. Dit waren de hoofdelijke de koninkrijken waarover de hele Bijbel zit. Als je de hele Bijbel pakt en het hele verhaal, zeg maar, leest, dan komen alleen maar deze koninkrijken, die komen in de Bijbel. Dus de Egyptische koninkrijk, je hebt dan de Babyloniërs, Mede-Persie, Grieken en Romeinen. 1 en Romeinen, wat ik dan noem Romeinen 2, waar we nu in zitten. Romeinen hebben niemand heeft veroverd. Daar zitten we nu eigenlijk. Oké. Dit is een beetje het verhaal van vorige week. Ga ik ook heel snel doorheen. Ja. Even kijken. Dus vorige week hebben we gesproken over Joshua. Wat ze dan ook noemen Jehoshua. Die volgde Mozes, want Mozes heeft gezondigd. 40 jaar met die Israëlieten in de woestijn gezeten. En eindelijk door zijn zonde heeft God gezegd, je mag niet naar binnen. Lieve God is die fucking Yahweh. Ja? Geploeterd 40 jaar voor je. En dan vervolgens zeg je, ja, je mag het melk en de honing nu niet proeven. Want je bent een klootzak, Mozes. Ja? En toen kwam Jozua, die kwam Jordanië binnen. Op een wonderbaarlijke manier hebben ze dan, zeg maar, al die stammen daar, zeg maar, hebben ze dan mee gevochten, gestreden. En al deze moordacties en weet je wat grappig is? Tot de dag van vandaag is er nog steeds oorlog in dezelfde plek. Weet je hoeveel bloed is gevloeid daar gewoon? En nog steeds kunnen ze het niet begrijpen, dat stelen gewoon niet. Ik bedoel, als het allemaal zo goed was en als het allemaal zo heilig was, waarom wordt er zoveel gevochten en zoveel moord en zoveel bloed gevloeid daar in het land? Er is niks heilig aan Israël. Er is niks heilig aan Jeruzalem. Laat het land gewoon met rust en geef het gewoon terug aan de oorspronkelijke nomaden die daar gewoon rondliepen. Jezus Christus, man. En toen gingen ze naar Jericho, is ook een deel van Kanaan. En dan hebben ze dan, zeg maar, 6 keer om de muur. En de 7e keer hebben ze de shofar geblazen en de muur komt naar beneden. Geef aan de kracht van spraak, geef aan de kracht van frequentie. Ja. De hele nieuwe theorie van Terence Howard, ik weet niet of je dat een beetje volgt, daar heeft daarmee te maken. Hij had het over frequentie. Ja. Dus voor degenen die geïnteresseerd zijn in zijn verhaal, dan weet je waarover hij het heeft. Ja, hij kwam met 1 maal 1 is, op school leer je 1 maal 1 is 1. Hij zei van ja, 1 maal 1 is eigenlijk 2. Dan begrijp ik begrijp het ook wel hoor. Maar oké, laten we daar niet eens beginnen, want het is een hele andere kant. Maar goed, dan hebben we natuurlijk de verovering van andere Canaanitische steden. We hadden het gehad over de zon en de maan die stilstond voor een dag. Ik heb uit woede gesproken vorige week. Volgens mij heb ik zelfs een e-mail erover gehad. Glenn, 28 keer 13 is 364 en geen 360. Ja, dat begrijp ik ook wel. Jullie moeten mij gewoon een beetje excuseren daaraan.
Ze hebben mij ook verteld dat je niet, hoe noem je dat? Niet in de camera moet rekenen. Maar dat doe ik toch wel. Maar goed, de 360 is in principe 30 keer 12. Dat bedoel ik eigenlijk ermee. Dus heb je 30 keer 12, is 360 dagen. Want het was zo eerder al. En door de events, en waarschijnlijk deze event die de Bijbel nu hier over heeft, dat staat ook in andere verhalen van de Babyloniërs en laat me het even bij Sumerische teksten, praten ze ook over deze events. En er was kosmische oorlog, praten ze over. Ja? En dat een aantal dingen komen overeen wat in de Bijbel staat. Waardoor het uitgelegd kan worden waarom, zeg maar, wij nu zitten op 365 dagen en een kwart. Maar als je 28 dagen hebt met 13 maanden, want in principe, als je het berekent, hebben we 13 maanden. We hebben 52 weken. Ja? De 52 weken, dat komt overeen met 13 maanden. Ja? Dan praat je over 13 keer 4 weken. 4 weken kan je zeggen, normaal, wij nemen nu niet 4 weken als een maand. We nemen soms 5 weken, 4,5 weken, soms 3,5 weken. Hangt vanaf welke maand je zit. Maar als je het gewoon heel plat legt, dan praat je over, en dan, ik hoop dat ik het niet verkeerd bereken, maar dan praat je over 13 keer 4 weken. Ja, dat zijn 52 weken. Ja, dus dat betekent, in essentie hebben we 13 maanden. Ja. En dan heb je natuurlijk nog een kwart dag, die je dan gaat fixen in de kwartaaljaar. Ja. Maar we hadden dit probleem niet, want de aarde deed gewoon een volledige normale cirkel. Dus als jij, zeg maar, een cirkel hebt, heb je 360 graden. Dit is wat ik bedoel. Je hebt 360 graden, waarvan elke dag eigenlijk 1 graad ten opzichte van de zon beweegt. Ja? Dus dat is, zou ik zeggen, een normale balans rondom de zon heen. Nu, door de kosmische events die hier waarschijnlijk de Bijbel over heeft, zou het kunnen betekenen dat is gebeurd. Door dan zeg maar die 5 extra dagen plus een kwart. Dus het heeft in kosmische zin heeft de aarde zodanig beïnvloed dat hij dan zeg maar de hele levens, hoe noem je dat? De hele levens toestand op de aarde heeft doen veranderen. Ik heb zelf, want ik krijg ook, zeg maar privélessen van mijn leerkracht. Die zei tegen mij van 90% van het leven op aarde is eigenlijk zelfs dood. En als ik dat een beetje over nadenk, dan denk ik ook dat door dit soort probleem, zeg maar, deze kosmische dingen die dan gebeurden, heeft voor elkaar gemaakt dat ook de meeste levende wezens niet meer konden blijven leven. Ze zijn dood gegaan. Ja? Dus dan hebben we dan zeg maar over de verdeling. Dus toen hebben ze dan zeg maar het land onder de 13 stammen verdeeld, eigenlijk 12. Ik heb al uitgelegd dat de 13e stam die kwam later, want als een soort van het is Jacob die dan zeg maar een van Jozef heeft, als ik me niet vergis, heeft geadopteerd. Dat daaruit komt, zeg maar, quote-unquote, de 13e stam. Maar als de Bijbel praat over de stammen, dan praat hij altijd in proporties van 12. Want want de reden waarom is ook omdat dat de gebalanceerde getal is. Dat is dan zeg maar het getal, daar is hoe het moest zijn. En dan door de 13e is eigenlijk een disbalansverhaal die wij nu nog steeds mee zitten. Dus maar als de Bijbel praat, dan praat hij altijd met de stammen, altijd in 12. Maar het hangt er vanaf in welke context het is. Als het de oorlogtekst is, dan haalt hij bijvoorbeeld Levi eruit. En als het praat over priesterlijke dingen, dan brengt hij juist Levi erin. En Levi heeft eigenlijk geen land geërfd.
de hele verhaal van de tiende kwam uit omdat ze dan zeg maar de priesterlijke stam moesten gaan onderhouden. Want die hadden geen land om niks te doen. Ze hebben niks geërfd. Ze kregen geen land. Want Levi is een priesterlijke, hoe noem je dat? Een priesterlijke stam. Dus hun mochten niet erven. Dus die kregen van die andere stammen, kregen ze een tiende van de productie van die stammen. Daar komen die tiende vandaan. Dus ja, maar goed. Doe je ermee wat je wil, maar het is in ieder geval ver van wat ze nu van hebben gemaakt in de kerk. Maar aan de andere kant begrijp ik ook wel, want de pastor die pretendeerde dat hij dan zeg maar de Levi-stam is dan nu. Anyway, maar hun doen hun troep. En zitten we nu met deze troep nu natuurlijk. En dan hebben ze dan een verbond. Joshua die hernieuwt het verbond met God. Daarna komt Israël in een zondecycli, waardoor zeg maar het tijdperk van de rechters zijn begonnen. En heb je natuurlijk Gideon die ook ging vechten met de Midianieten. En gewonnen. Daar hebben we vorige week ook over gehad. En dan hebben we te maken over de offer van Jefta. Een beetje haastig allemaal. En dan heb je dat te maken met de 3 nalaatste rechter. Dat is Simpson. Simpson was een rechter. Heel veel mensen begrepen dat hij. En hij had bovennatuurlijke kracht. Dus hij ging altijd vechten tegen de Filistijnen. Maar je begrijpt wel dat dit is een mythe, hè? Ik bedoel, Hercules was ook een mythe. Als je Hercules neemt als een echte... Als je dit neemt als een echte verhaal, dan moet je Hercules ook nemen als een echte verhaal. Jezus Christus, man. Dus maar goed, dus de Hercules verhaal van de Joden was Simpson. En in ieder geval, de tijdperk van de rechters zijn voorbij. Daarna krijg je dan... nog niet voorbij. Daarna krijg je Ruth en Naomi. Het verhaal daarvan. Het ging over de verlossing. Heeft te maken met het erven van wat Naomi heeft verloren. In principe Ruth ook. Want Naomi verliest haar echtgenoot. En Ruth ook. Want Ruth die was getrouwd met de zoontje van Naomi. En ook met Ofra was ook getrouwd. Dus er waren 3 mannen die zich gewoon door hongersnood zijn gewoon dood gegaan. En, maar goed, het is een boek van 4 hoofdstukken. Heel makkelijk door te lezen. En, maar goed, dan krijg je dan het concept van Goël. En dat waar Boaz, die was dan zeg maar een soort losser. Want vroeger kon je niet erven als je een vrouw bent. Maar goed, als je een Goël hebt, dan in dit geval is Boaz de Goël. Dan mocht je opeens wel erven van je overleden man. Ja? Dan mag je het wel erven. Maar goed, daarna kreeg je het verhaal van Shmuel. Dat is dan de laatste ik zou niet zeggen de laatste profeet, maar de laatste rechter. Ja? Maar hij wordt dan gezalfd als laatste rechter, maar ook een soort van als laatste profeet. In die tijdperk. En dit eindigt ook meteen de tijdperk van de rechter, waardoor wij dan zeg maar binnenkomen in de tijdperk van de koningen, waar wij nu vandaag gaan hebben. We gaan vandaag hebben over Saul, David en al deze mooie verhalen. We gaan praten over David en Saul en Juda en Bethseba en Absalom. We gaan erover hebben ook vandaag. Zijn we een klein beetje begonnen vorige week. Nou, de hele Bijbel, ik herhaal dit elke keer, zodat je begrijpt en ook alles in context kan brengen. Want de hele Bijbel gaat over 3 verbond, 3 afspraken die Yahweh met Israël heeft gemaakt. Hij heeft niet gemaakt met wat ze dan noemen ja, ik weet het Nederlandse woord nu even niet, maar de Gentiles. Ja, ik zou niet zeggen niet-gelovigen, maar de niet-Joden. Ja, het is gemaakt met Israël. En dat zie je ook. Het is een wezen die dit volk heeft gekozen om zijn programma door te duwen in de wereld.
Oké? Zo werkt het. Er is niks anders. De Yahweh-figuur is een buitenaardse wezen, letterlijk, ja, die zichzelf als God heeft gepresenteerd naar de mensheid toe. Wij geloven erin. De Israëlieten hebben, want en dit verhaal kan je makkelijk ontcijferen ook door het woord Elohim. Ik bedoel, iedereen die een klein beetje Hebreeuws begrijpt, dan begrijpen ze ook wel dat als je im achter iets zet, dat het te maken heeft met een meervoud. Er zijn 3 vormen in het Hebreeuws. Je hebt dan de enkelvoud, je hebt dan de duo-vorm. Dat heb je niet in het Nederlands en ook niet in moderne westerse talen. Je hebt een duo-vorm en dan heb je dan, zeg maar, een meervoud. Een duo-vorm betekent 2. Een paar dus. Ja? En het maakt heel veel, het is zinnig, omdat ze proberen alles in harmonie te brengen met met het kosmische. En in het kosmische heb je een vrouw en een mannetje altijd. Ja? Dus dan praat je over de dualiteit van het leven. Ja? Dus het mannetje en het vrouwtje bij elkaar. Dus daarom hebben ze dan, zeg maar, die 3 vormen. Je hebt dan de enkelvoud, de duo-vorm en de meervoud. Ja? In Hebreeuws heb je hetzelfde. Je hebt dan de enkelvoud. De meervoud heb je een im daarachter. Sorry, de meervoud heb je een im daarachter. En de duo-vorm heb je een ayim daarachter. Daarom zeg je ook Jeruzalem. Hamaim. Dus dat betekent duo. 2. Dus als je zegt over Jeruzalem, makes a lot of sense. Want in het tijden van Egypte had je dan, zeg maar, de boven Egypte en onder Egypte. Dus Egypte, Kem dus, die werd in 2 gedeeld. Dus als de farao zeggen, oh, ik ben de regeerder van Egypte, dan zeggen ze de Egypte van boven en de Egypte van beneden. Zo presenteren elke farao zich naar het publiek toe. Ik ben de regeerder van boven en de regeerder van beneden. Die concepten hebben we niet meer. Want het heeft te maken met hemel en aarde. Dus als je praat over Jeruzalem, hebben ze deze concepten van onze oudsten meegenomen. Dus ze praten over de hemel en de aarde. Ze proberen, zeg maar, zelfs gebouwen van de aarde, proberen ze dan, zeg maar, te creëren naar de hemelse. Daarom heet die ding Bethlehem. Huis van het brood. Met Lechem. Het heeft niks te maken met, eigenlijk heeft het niks te maken naar beneden. Het is letterlijk net als de piramide van Giza. Ze zijn geportretteerd naar iets dat boven is. Want onze oudsten begrepen dit. Wij moeten de hemel op aarde brengen. Door onszelf ook aan te passen. En de goddelijkheid in ons ontwaken. We zijn nu dieren. Dat hebben ze gezegd. We zijn nu dieren, we moeten goden zijn op aarde. Dus de Abrahamitische verbond is er. De verbond met Israël. Ja, als ze dan trouw blijven aan God. Dan krijgen ze voorspoed. Anders als ongehoorzaamheid dan leidt het tot ondergang. De Abrahamitische verbond. Abraham wordt de vader van vele volken. Nou, de Israëliërs zijn ook kinderen van Abraham. Ze zijn aan het sterven zelf. Ze zijn in het minderheid. Ja, dus zoveel worden ze niet. Maar Ismaël, dus het is dan, zeg maar, het broertje van Isaac. Ja, het halfbroertje dan. Waar ze zeggen dan dat de Arabieren er vandaan komen. Die verspreiden zich als mieren overal natuurlijk. Hè? En dan hebben we natuurlijk de Davidische verbond. Dat de Messia uit het stam van David zal komen. Daar waren we dan, zeg maar, vandaag ook meer over gaan hebben. Ja, dus de inleiding, de historische setting. We hebben natuurlijk ze hebben natuurlijk nu het land veroverd. En ze komen nu, zeg maar, in Israël. Ze hebben het land verdeeld. En nu gaan ze zichzelf, zeg maar, organiseren. Hebben ze gedaan met de rechters. En nu komt er, zeg maar, de tijdperk van de koningen. Daar gaan we vandaag rustig erover hebben. Dat is het moment waar ze dan, zeg maar, in principe van een stammenconfederatie, of je kan zeggen een theocratie, ja, overgaan naar een monarchie. Met heel veel pijn. Want volgens de traditie, Yahweh wou ze direct regeren.
En niet via een figuur, een echte externe koning. Dus dan heb je natuurlijk hier Saul, David, Salomon, Elia en Lisa, die dan in die 6 boeken centraal staan. Dus dan praat je over Samuel, Koningen en de Kroniekenboeken. Het zijn 6 boeken in totaal. Ja? Het thema is natuurlijk koningschap. En profetie, wijsheid, tempel, magie. Heel veel mensen begrijpen dat niet eens. En mystiek. Ja? En dan praat je over... de koning is eigenlijk een brug tussen... Dit is de archetypische perspectief. De koning is een brug tussen hemel en aarde. Daarom is hij daar. Wat ze van alles hebben gemaakt daarna. Ja? Tegenwoordig is een koning een meester. Dan gaan we niet vertellen dat... Sorry hoor, maar ik zie niks heiligs aan de koning Willem-Alexander. Het enige wat hij misschien als zichzelf heilig kan noemen... is omdat hij dan zeg maar de hoofd is van de protestantse kerk in Nederland. Maar voor de rest, niks heiligs aan hoor. Laat me je vertellen, als je zelfs moreel bent, ben je geen koning. Laat me niet lachen, man. Hun begrijpen mij wel, hoor. De mensen, normale mensen die rondlopen, begrijpen het niet. Mensen denken dat ik bang ben voor deze wezens en voor deze heersers van de wereld. Ze mogen dit horen, hoor. Als je de slaventoestand in stand wil houden, ben je gewoon een fucking klootzak. En fuck you. Dan mag je heus wel horen van me. Met je onzin. Daarom zitten we in deze pinari. Want jij bent zelf ook een fucking slaaf. Wat dacht je daarvan? Dus mensen, vergeten niet iets. De Bijbel is geschreven door Joden, voor de Joden. Ja? In elke vorm van profetie, want we gaan over profetie praten hier, maar ik ga dit in rust en vrede uitleggen. Met heel veel liefde komt het eruit. Ja? Neem het ook als zijnde mensen serieus. In elke vorm van profetie is een poging om bepaalde toekomst te manifesteren via jouw geloof. Dus elke profetie die je hoort in de Bijbel. Je moet één ding begrijpen. Ik ben iemand, ik begeef me onder deze donkere occultisten. Ik weet wie ze zijn en ik weet hoe ze denken. Elke vorm van profetie, en ik weet het, heel veel mensen ze kunnen dit niet eens begrijpen. Ja? Want ik ben niet de enige die naar buiten ben gekomen om dit te vertellen. Satanisten zijn naar buiten gekomen om dit te vertellen. Mensen geloven het niet. En hun zijn bezig met dit bullshit. Maar elke vorm van profetie is de plan van ik noem het eventjes van de vijand. Om door jouw geloof erin te gaan manifesteren. Mensen, de toekomst is niet geschreven. Die maak je nu door je keuzes. De toekomst staat niet in steen gebeiteld. Het wordt geboren uit onze collectieve keuzes. Gefilterd door de prisma van onze geloofssysteem. Wat wij geloven en waar wij naar handelen, creëert de toekomst. We zijn geen slachtoffers van het lot. Wij creëren het lot. We zijn erfgenamen van de denkpatronen van onze voorouders. En dit zijn vaak gebouwd op vergissingen, angst en onwetendheid. Dus wij hoeven niet de plan door te zetten die ik nu ga bespreken. Die in de Bijbel staat. Dat zogenaamde Messias zal komen die ons zeg maar gaat redden. Niemand gaat ons redden. Trump is niet de Messias. En wat hij aan het doen is niet heilig. En ook niet moreel. En ook niet jouw president waar je zit. Maar wanneer wij tot onze juiste inzicht komen in onszelf,
Wanneer wij de werkelijkheid begrijpen, wat stelen is, wat niet stelen is, wanneer we dat tot ons binnenkomt en het universum begrijpt, de daadwerkelijke apparaat die de Creator voor ons heeft gegeven als erfenis, als we dat snappen, eens keer in dit fucking leven, ik wil het echt meemaken een keertje, voor fuck's sake, als we dat snappen, doorbreken we de betovering van dit profetieverhaal dat iedereen in zit. Want dit is het probleem. Wij zitten betoverd met donkere magie met dit bullshit. Het is een illusie, mensen. De toekomst is niet vast. Profetie is tijdgebonden. Ja, want je moet iets vandaag zeggen, of in dit geval duizenden jaren geleden, en dan moet het, zeg maar, in de toekomst zich ontplooien. Dat is profetie. Zo zien ze profetie in het westerse gedeelte. In het Midden-Oosten hebben ze ook andere manieren om profetieën te doen. Want dan zien ze profetie meer als meer uit meerdere dimensies. Maar zodat ik kan spreken tot de westerse gedachtegang. Je moet iets zeggen vandaag en morgen gebeurt het. Dat is een profetie. Ja? Maar begrijp één ding. Als jij, wat ik zeg heel vaak, als jij geïnitieerd wordt, als jij gaat begrijpen hoe de wereld in elkaar zit, ja, dan ga jij helemaal begrijpen, mensen, dat tijd bestaat niet. Horloges bestaan. Tijd bestaat niet. Hoe vaak moet ik dit zeggen, weet ik niet, maar ik moet het blijven herhalen. Tijd bestaat niet, horloges bestaan. Dus dat betekent in essentie profetie ook niet. Want profetie is gebonden aan tijd. Je moet iets in het verleden zeggen, zodat hij dan zeg maar in de toekomst kan ontplooien. Maar tijd bestaat niet. En ik ga je een aantal vragen stellen, zodat jij jezelf kan beantwoorden. Ben je ooit in het verleden geweest? Heb je ooit werkelijk gestaan in de toekomst? Nee, je denkt eraan. Alleen maar denken. Je kan alleen maar naar denken, maar je doet het wanneer? Nu. Nu doe je dat. Zie je dat? Het verleden en toekomst zijn geloofsovertuigingen. Mentale projecten die we als vanzelfsprekend aannemen eigenlijk. Er zijn geen echte plaatsen waar je naartoe kan gaan. Ja? Dus begrijp, de tijd bestaat niet. Ja? Het is een schaduw. Het is altijd een schaduw van nu. En dan de vraag is, beweegt de nu? Hoe lang duurt het beweging? Hoe lang duurt de nu? Ja? Het nu duurt ook niet. Want er bestaat niks waarin het nu kan duren. Het nu is geen moment tussen twee, zeg maar, periodes. Hoe wij het denken. Dat is het probleem. We zijn gehersenspoeld bij dit soort dingen. Het is geen tussenpauze tussen die twee, tussen het verleden en de toekomst. Ja? Het enige wat is eeuwigheid. Ja? Het is altijd aanwezig, niet eeuwigdurend. Altijd aanwezig. Daarom zeggen ze dat de Creator eeuwig is. Maar als we praten over eeuwig, dan denken we over tijd. Maar tijd bestaat niet. Het enige wat bestaat is de projectie van je gedachte. Van eeuwigheid. Je gedachte is een prisma. Als je een prisma pakt en je zet wit licht ertussen, dan splits je het in de 7 primaire kleuren. Dat is wat je gedachte doet. En dat geeft dan zeg maar de illusie van kleuren en dus ook van tijd. Begrijp dat gewoon. Dus profetie bestaat niet. Jij moet vandaag moreel zijn. Zodat morgen dat we een betere toekomst kunnen creëren voor onszelf en voor de toekomst, voor onze kinderen. Ik hoop dit duidelijk is, want we gaan de boeken bespreken. En ik wil gewoon, want er komt een periode daarna, wanneer het de koninkrijk uit elkaar verdeeld wordt, komt weer een periode van de profeten. Ja, maar de profeten zijn niet de profeten hoe wij denken dat profeten zijn.
Want ze hebben over iets anders. Die ga ik bespreken. In ieder geval, laat me even heel snel de boeken bespreken, zodat ik dan zeg maar de esoterische kant ook snel er doorheen kan gaan. Dus in Samuel begint het waar de priester Eli betekent mijn God. Eli is mij en El, God. Eli. En daarom zeg ik ook, hè, als je, het woord voor God is El in het Hebreeuws. En zoals ik dat 100 keer al heb verteld, Oud Testament is Hebreeuws, Nieuw Testament is Grieks. Maar die Griek in het Grieks geschreven. Door Joden nog steeds. Want ze waren in ballingschap. Ze waren zeg maar in onderdrukking van. Het is net zoiets van Curaçao nu. We praten papiamento. Ja. Maar de officiële documenten zijn in het Nederlands. Begrijp je dat? Want de enige manier waarop mensen het begrijpen is als ik het terugtrek in het hedendaagse leven. Dus toen waren de Grieken, die hadden zeg maar de koninkrijk. Die waren de baas. Dus alles moet in de fucking Grieks. Maar onderling spraken ze nog steeds Hebreeuws. Het is allemaal niet zo moeilijk. Geen rocket science, mensen. Maar wij kunnen gewoon, we zijn gewoon zo betoverd door. Dit is zwarte magie gewoon. We leven in illusies gewoon. Dus daarom weet ik dat Elohim, als je een klein beetje je huiswerk hebt gedaan, Elohim kan onmogelijk, zeg maar, één God zijn. Ze hebben het één God vertaald, ja. Maar het zijn goden. Daarom zeg ik ook, de Joden, die zijn ook geen monotheïstische religie. Ze zijn een monolatrie. Ze hebben één God genomen, Yahweh, uit vele goden. Vele wezens die zichzelf als goden hebben gepresenteerd voor de mensheid. Dus Eli betekent mijn God. Dus de priester Eli, die heeft gefaald het opvoeden van zijn zonen. Ja, dus de priesterschap is gevallen. Dus dit zet ook de toon een beetje voor het hele verhaal van Samuel. Want Hanna, dat is dan zeg maar de moeder van Samuel, die heeft gebeden voor een zoon en die baart natuurlijk Samuel. En Samuel is dan uiteindelijk als profeet ingewijd. De ark van het, zeg maar, ze zijn nog steeds in 1 Samuel. De ark van het verbond wordt buitgemaakt. Dus de Filistijnen die nemen dat over. Het staat in 1 Samuel, daar gaat het verhaal erom. Ja, dus de Israëlieten zijn eventjes de ark kwijtgeraakt. Er waren meer dan één. Ik wil dit gesprek misschien niet hier meteen beginnen, maar ik geef je alleen maar een voorproefje. Er waren meer dan één ark. En het idee, het concept van ark, als je een klein beetje huiswerk uit Egypte hebt genomen, daar praten ze ook over ark. En in fact, er is een ark in de piramide van Giza. Ja, dus niks nieuws hier. Als je over ark praat, dan zijn zelf geluiden dat het allemaal te maken heeft met het genereren van elektriciteit uit het lucht. Dus die technologie hadden ze al. Ja, dus, en dat is ook de reden waarom ze dan die mensen met een beperkte kennis op dat moment van die technologie gingen dood als ze dan zeg maar de ark aanraken. Want ze krijgen gewoon een dikke fucking schok. Ja. Maar voeding voor gedachten zou ik zeggen. Ik ga daar niet over hebben. Maar in ieder geval, ze hebben die ark kwijtgeraakt. Dat brengt Israël onheil. Dus hun denken, omdat de ark weg is. En ik kan me voorstellen, want die energie die dat ding produceert, die kan natuurlijk genezende en schoonmakende eigendommen hebben. Dus als je die in je nabijheid zet, dan zeggen ze dan, God is met ons, want we worden niet ziek. De lucht is schoon, al die dingen zijn schoon. Ik kan wel begrijpen. Dus moet je een klein beetje verder denken dan wat alleen maar in de tekst staat. Ja, dus, maar goed. Samuel wordt rechter en profeet. En dan de tijdperk van de rechter, die eindigt met Samuel.
En dan wordt dan zeg maar het volk, dus Israël, die zegt van ja, we willen een koning hebben. En tegen Gods waarschuwing in, Saul wordt dan de eerste koning. Heel veel mensen denken dat David de eerste koning is, maar nee, maar Saul is de eerste koning. Ja, maar die blijkt niet gehoorzaam te zijn. Ja, die was een beetje te ongeduldig. En hij deed niet wat Yahweh zegt. Hij heeft genade. Hij is genadevol. Moet je je voorstellen, Saul is genadevoller dan God zelf. God zegt, ga daar naartoe, ga veroveren. En als jij daar naartoe gaat veroveren, zorg ervoor dat je iedereen vermoordt. En Saul die verovert wel, maar laat iedereen zeg maar leven. Of laat in ieder geval de koning in leven. En dan Yahweh wordt boos op Saul, omdat Saul ongehoorzaam is. Ja? Dus Saul zelf heeft meer genade dan Yahweh zelf. En dit is het punt wat ik zeg tegen mensen. Wanneer worden we fucking wakker? Want als jij nog steeds droomt, dan kan jij niet inzien dat de gruwel van dit verhaal gewoon. Ja, nee, het is alleen omdat Yahweh het zegt. Dat mag allemaal. Dood mag alleen maar onder bewindvoering van Yahweh. Alleen maar Yahweh mag zeggen. Wel, Yahweh, als je dit podcast hoort, fuck you. En als je in Yahweh gelooft, fuck you too. Stop me nou gewoon ermee. Dus David, de Saul luistert niet. De Yahweh zegt dan, ga maar gewoon weg. Ik wil je niet meer als koning hebben, bla bla bla. Dus Samuel kreeg dan de opdracht om de volgende koning te zoeken. En dan kreeg hij dan David. Want David is een klein kind op dit punt. En die wordt dan zeg maar in het geheim gezalfd. Zonder dat in principe Saul het wist. Daarna kwam Saul natuurlijk achter. Saul was natuurlijk hartstikke jaloers. Maar op een gegeven moment waren de Israëlieten, die waren aan het vechten tegen de Filistijnen. En er was er een Goliath. En Saul zegt van ja, als degene die dan Goliath kan verslaan, want iedereen was bang natuurlijk. En Saul zegt van ja, als iemand Goliath verslaat, dan komt hij in mijn huis. En dan mag hij dan met mijn dochter trouwen. Dus wordt zeg maar de dochter van Saul wordt uitgehuwelijkt aan David. Want David natuurlijk, zoals het verhaal zegt, die heeft Goliath verslaan. Ja. Dus eigenlijk de boek van Samuel beschrijft de overgang van theocratie naar monarchie. En met de opkomst van Samuel, de tragedie van Saul en de opkomst van David. Dat gaat de eerste boek van Samuel, wat ze dan noemen in het Hebreeuws, Shmuel, Alef, daar gaat het over. Nou praten we over Shmuel, Bet, dat is dan de tweede boek. Daar begint het boek met David als koning over Juda. Ja? En dan later is hij dan over heel Israël geworden. Want Israël werd verdeeld ook in tweeën. Net als Egypte. Die werd verdeeld in tweeën. Het zuiden en het noorden. En er is ook een reden daarvoor, dat ga ik zo direct vertellen. Maar het zuiden was het huis van Juda. En het noorden was, je kan zeggen, het zuiden was alleen maar één huis. En het noorden al die andere 11. Ja? Om een beetje, natuurlijk waren ze overal een beetje verspreid. Maar zodat je een beetje in je gedachten het ook een beetje zinnig gaat worden. David dan op een gegeven moment veroverde Jeruzalem. Want al die tijd had hij Jeruzalem niet, maar hij veroverde Jeruzalem. Waardoor hij ook Jeruzalem als hoofdstad benoemde voor Israël. Ja. En de ark wordt feestelijk, want hij heeft het zeg maar veroverd en het ark teruggewonnen zeg maar. En hij is dan die feestelijk gebracht naar Jeruzalem. En er zijn liedjes hierover geschreven zelfs. Ja? Wanneer de geest over mij komt als David, dan zal ik dansen. Dat heeft hij te maken met dit passage hier in de Bijbel. Waar hij dan zeg maar de overwinning heeft gehad. En ze hebben dan zeg maar de ark overgebracht naar Jeruzalem. Ja? In de tussentijd is David bezig, want David zelf mocht tempel niet bouwen in Jeruzalem.
Maar in de tussentijd is hij bezig plannen aan het schrijven, kan je zeggen, en dingen bij elkaar te halen om die eerste tempel te creëren voor de Israëlieten. Ja. En oké. Maar door dit event heeft God ook ik noem dat dan een millennia verbond gemaakt met het huis van David. Want als je het verhaal leest, het huis van Juda is ongeveer 1000 jaar later dan Israël zelf, is hij veroverd door Babylon. Dus Juda, die zeggen God heeft hier goed, in de tussentijd heeft David, dus na het verbond komt het verhaal van David en Bathsheba. Bathsheba, David heeft natuurlijk, Bathsheba was niet de vrouw van David trouwens. Die was de vrouw van Uria. En Uria was een soort van generaal in de militair van het koninkrijk van Israël. En ik kan zeggen de rechterhand van David. Ik kan me zelfs voorstellen dat ze vrienden waren. Maar David die vond de vrouw van Uria hartstikke leuk en gezellig. David had al 700 vrouwen. En hij wou dan de vrouw hebben van Uria, Bathsheba. Waardoor hij dan zeg maar overspel heeft gepleegd. En hij heeft dan zeg maar Uria zeg maar in oorlog gestuurd. Waardoor Uria zeg maar zijn leven heeft opgeofferd voor David. Een Mongool dus. En profeet Nathan confronteert David. En de eerste kindje van David ging dood. En daarna Absalom uiteindelijk ging ook, dan krijg je dan zeg maar het verhaal, kreeg hij een zoon en die ging ook uiteindelijk rebelleren. En hij sterft ook tragisch. David, die zondigt weer. Dit verhaal zit ook in 2 Samuel een beetje aan het einde. Waar hij dan zeg maar, hij ging het volk tellen. Dat is een beetje raar. Voor heel veel mensen dit is een beetje een raar verhaal. Maar het is voor de Joden is dit niet raar. Maar voor de westerse gedachtegang, ik kan me wel voorstellen dat het een beetje een raar verhaal is. Hij heeft de volk laten tellen. Ja, en door dit verhaal heeft Yahweh gezegd van ja, je hebt mij onteerd, kan je zeggen. Je hebt niet geluisterd naar me toe. En daardoor is David een beetje gestraft. Want er kwam een plaag over het volk. Door zijn ongehoorzaamheid. Want hij ging toch de volk tellen. Nou, volktelling is een beetje, zoals ik het naar de hedendaagse leven moet, is een beetje bijvoorbeeld, je gaat registreren bij de gemeente. Je gaat bij de gemeente, je gaat je kind aanmelden of oppen noemen ze dat. Ja, je gaat je kind melden daar bij de gemeente. En dan kunnen ze zeggen, omdat je het graag zeggen in het nieuws, Nederland heeft 8 miljoen mensen, Curaçao heeft 150.000 mensen. Ja, dus dat is gelijk te stellen met volkstelling. En dan kan jij niet voorstellen waarom dat een zonde is. Maar de zonde komt omdat door het tellen van het volk, in het essentie begon David in zijn eigen capaciteit te vertrouwen in plaats van vertrouwen in God. Want hij gaat dan zeggen van hoeveel mensen hebben wij en hoeveel mensen heeft bijvoorbeeld de Filistijnen. En op basis van dat gaan ze dan oorlog voeren. Maar Yahweh zegt van je moet niet vertrouwen in je eigen volkstelling bullshit. Je moet in mij vertrouwen. Want ik ga jou zeg maar de Filistijnen in handen geven van de Filistijnen. Dat is het. En dan voor een Jood is dit logisch natuurlijk. Want als jij je volledige vertrouwen hebt gezet in zo'n God, dan moet je ook natuurlijk vertrouwen dat hij jou gaat helpen om andermans spullen te stelen. Ja? Dus daar heeft het mee te maken. En dus de samenvatting is eigenlijk dat David wordt koning, groeit uit tot een centrale figuur in de Israëlische geschiedenis, maar zijn persoonlijkheid en zijn zonde hebben verwoestende gevolgen voor zijn huis. Dan hebben we te maken met koningen. Dus
Daarna is David overleden. Salomo neemt over. In de tussentijd heeft de kinderen van David hebben heel veel dingen gedaan. Ze hebben de David zijn vrouwen overgenomen, gereept. Maar goed, allemaal, die duren niet zo lang. Uiteindelijk kreeg Salomo dat koninkrijk. Maar Salomo deed iets heel apart. Hij vraagt voor wijsheid. Hij vraagt niet voor geld en dat soort dingen. En dat vond Yahweh, of God, vond het hartstikke leuk. En uiteindelijk bouwt hij de eerste tempel in Jeruzalem. Dat is met in opdracht van zijn vader, die nu in ieder geval overleden is. De koningin van Sheba bezoekt Salomo. Uiteindelijk zeggen ze ook dat Haile Selassie uit de stam van Sheba komt, die dan zeg maar de zoon is, of de afstammeling is van Sheba. Waardoor dan zeg maar ook dit hele Rastafari verhaal, allemaal bullshit ook trouwens. Niks is ver van waar. Misschien heeft David wel een kind daar, maar het heeft niks te maken met Messia. Weet je wel, het is allemaal, mensen maken gewoon van het verhaal wat ze willen. Maar goed, in ieder geval, Salomons rijkdom en vrouwen brengen hem in problemen. Hij had rond 1000 vrouwen. Zijn vader had 700, hij had ongeveer 1000. Natuurlijk zijn dit huwelijken voor politieke redenen. Ik kan me niet voorstellen dat hij zo'n stamina heeft om fucking 1000 vrouwen elke fucking dag te neuken. Laat me even elkaar geen nietje noemen. Dus het zijn allemaal politieke afspraken die dan gemaakt worden. En dan uiteindelijk, doordat hij dit soort dingen deed, en ik praat niet over de vrouwen, ik praat over dat hij de godsdienst van de vrouwen ook mee ging doen, in plaats van de Yahweh alleen maar te aanbidden, kan je zeggen. Vervalt zijn koninkrijk. Dus God heeft gezegd, de koninkrijk gaat uit elkaar vallen. En vandaar ook dat het noorden als eerst is overgenomen door Babylon. Oké? Dus dan ga je dan zeg maar het verhaal van Elia krijgen. De profeet Elia. En die daagt dan zeg maar de Baalpriesters uit Karberg. En Elia wordt opgenomen uiteindelijk in een vurige wagen. Wanneer de Bijbel praat over vurige wagens en dat soort dingen, heeft het te maken met UFO's. Ja? Er komt gewoon misschien blauwe licht eraan of zo. En dan, dit is hoe ze het uitleggen in hun eigen taal. Deze mensen die de verhalen schrijven. Ja? Nu kan ik het gewoon zeggen, zodat je het kan begrijpen. Want anders... dus de glorietijd, in principe de koningen praat over de één koningen. Malachim Alef praat over de glorietijd van Salomo. En dan zeg maar uiteindelijk over de verdeling van de monarchie. En uiteindelijk het boek benadrukt zeg maar de trouw aan Yahweh. Daar gaat het een beetje over. En dan krijgen we dan Malachi Bet. Ja. Dan krijg je centraal profeet Elia en Elisa. Die waren profeten met wonderbaarlijke krachten. Ja, zo Elisa verricht wonderen, geneest en voedt. Zo begint het een beetje. En de koningen van Israël en Juda wisselen elkaar af. Want de kinderen er was heel veel oorlog ook tussen de familieleden zelf. En maar allemaal kortdurend. En de 10 stammen van Israël worden door Assyrië weggevoerd, uiteindelijk overgenomen, kan je zeggen. En Juda houdt stand, dus Juda blijft bestaan. En als ik me niet vergis, alleen maar Juda, dus de stam van Juda, het zou verbazen de stam van Levi. Die blijven dan zeg maar overeen, dus die blijven dan zeg maar zuiden. En het zuiden, die bleef trouw aan Yahweh. En het noorden niet. Dus vandaar dat Yahweh zegt, je luistert niet naar mij. Dus net zoiets hè. Je luistert niet naar, hoe kinderachtig is dat? Oh, je luistert niet naar mij, dus ik laat je helemaal, laat ik je vermoorden en tot slaaf gemaakt worden. Ik weet het niet hoor mensen.
Dus koning Josia hervormt en herontdekt de wet in die periode. En dan de Babyloniërs verwoest Jeruzalem en de tempel. En dan uiteindelijk gaat het volk als geheel in ballingschap. Uiteindelijk het zuiden ook. Uiteindelijk. Want Jeruzalem wordt ook overgenomen. En het zuiden wordt ook overgenomen. Maar de periode tussen zeg maar, het overnemen van Noord en Zuid is ook ongeveer 1000 jaar. Dus ja, dan weet je dat. Zo dan heb je dan zeg maar de kronieken, Divrei Hayamim, Alef. Het begin, eigenlijk de kronieken vertelt dit verhaal nog een keer, maar hij laat de zonde weg van David. Ja, die zonde van David, die wordt dan zeg maar, de moord op Uria, die wordt dan niet besproken. Er wordt alleen maar de positieve kant van David, die wordt dan zeg maar geportretteerd in dit boek. Ja, dus het herschrijft gewoon het verleden met focus op eredienst en koninklijk gezag en priesterschap. Dat is wat het doet. En dan heb je dan zeg maar 2 kronieken. Dat is dan Divrei Hayamim Bet. Ja, dat praat ook weer over, zeg maar, praat dan over Salomo. Dus de Alef, dus de eerste kronieken, is een soort samenvatting van Koningen 1. En de 2 kronieken is een soort samenvatting van 2 koningen. Oké? Dus dan praat je hier ook over de positieve kant van Salomo. De slechte koningen heeft helemaal niet over tot amper. Ja. Hij heeft natuurlijk over Josia, die herstelt de wet van God natuurlijk. En het boek in ieder geval van Kronieken eindigt hoopvol. Want Cyrus, en ik denk in het Nederlands is de naam Kores. Ik moest het opzoeken. Ik hoop dat ik het goed heb. Maar die heeft opdracht gegeven om de tweede tempel dus in Jeruzalem, zeg maar, weer te bouwen. Hier gaan we volgende week verder. Nu ga ik de esoterische kant van al deze verhalen en koningschap en profetie en wijsheid, wat het allemaal inhoudt, ga ik nu bespreken. Want het heeft te maken met zelftransformatie, mensen. Al deze verhalen, het zou graantjes en stukjes van het echte geschiedenis kunnen hebben, maar het is niet 100% het echte geschiedenis, mensen. Ja, het is de manier, want de Jodendom heeft 2 aspecten. En het is ook bedoeld om de 2 kanten, hemel en aarde, te representeren, de dualiteit. Je hebt dan de esoterische kant, wat ze dan noemen dan de Kabbalah, waar ik over had in seizoen 3. Ja, en dit is dan zeg maar de religieuze kant. Dat is dan zeg maar de Jodendom zelf. Elke esoterische traditie heeft ook een religieuze voorkant. Ja, want de religieuze voorkant is de pad van de moeder. Het is de pad van geloof. Het heeft elementen van waarheden erin. En hij vertelt je wat je moet doen in plaats van dat je begrijpt wat je moet doen. En als de vertelling wat je moet doen, dus als je dan gezonde dingen leert aan mensen zonder dat ze begrijpen, maar je leert ze gezonde tradities, dus gezonde dingen, dan volgt automatisch een positieve resultaat. Want wat jij zaait, oogst je. Dus als jij gezonde gedachten zaait, ook al begrijp je die gedachten niet, dan oogst je gezonde acties. Dat is de bedoeling van religie geweest. Totdat de donkere occultisten en de keizeren na Constantijn besloten hadden om deze boeken te corrumperen en dan vervolgens iedereen te laten werken, de traditie zeg maar daarachter aan de kant zetten en alleen maar op basis van geloof iedereen zeg maar eigenlijk programmeren. Ja, dus dat je dan een beetje begrijpt. Alle geloofssystemen hebben daarachter een esoterische kant. En de Kabbalah is van
de Jodendom en uiteindelijk ook van de christendom de tegenpool, kan je zeggen, van de Joodse geloof. Ja, dus hou dat een beetje in de zeg maar in je achterhoofd, in je gedachten. En dus nu ga ik dan zeg maar de daadwerkelijke uitleggen wat het eigenlijk allemaal inhoudt. Saul, dus het thema is eigenlijk, de thema van deze boeken is Saul. Ik heb daar gezet, de hoofdthema, de hoofdfiguren zijn Saul, David, Salomo, Elia en Elisa. Dat zijn de dingen die we ook erover gaan hebben. We zijn zo klaar, mensen. Een beetje geduld. Ik denk dat het zeker een kwartiertje nog gaat duren. We zijn al in het midden ergens. Dus Saul, die vertegenwoordigt eigenlijk de ego. Ja, die is dan de koning. Wanneer zeg maar de koning van je leven je ego is. En ego heeft ook te maken van, ik heb een bepaald geloof. En ik ben niet open om iets anders te horen. En ik wil het ook niet anders begrijpen. Want dit is het. Nee, je moet open. Ik ben met al die kennis die ik nu heb, ben nog steeds open om te horen. En nieuwe dingen te leren. En als nodig is zelfs mijn gedachten en gedrag aan te passen. En dit is de essentie van een Christusfiguur. Die zoekt continu harmonisatie met creatie. Begrijpen dat hij en met zijn actie hemel op aarde brengt. En dat was de boodschap eeuwen en millennia lang. Totdat Constantijn is gekomen en zijn fake news heeft gepropagandeerd in de koninkrijk van de Romeinen. De Saul vertegenwoordigt de ego. En het vertegenwoordigt, zeg maar, de falende heerser. En dan heb je daar de Bijbelse tekst die duidelijk ook beschrijft. Maar nu zal uw koningschap niet stand houden. De Heer heeft een man naar zijn hart gezocht. Ja, want het heeft te maken met liefde. Want dit heb ik ook en dat heeft AI niet. AI heeft geen liefde, geen care. Tot op het moment dat ze dat niet kunnen codificeren, heeft hij het niet. Daarom kan hij eigenlijk ook niet intelligent zijn. Want in Egypte, het woord voor het hart is hat. Maar het is ook het woord voor gedachten. Eigenlijk voor intelligentie. Want je hebt, zeg maar, het woord hat voor hart. Eigenlijk hart is iep. Iep en hat. Maar hat schrijf je als intelligentie, maar met het hart iep daarin, in het woord. Ja, want het geeft aan dat die twee bij elkaar moet komen tot een holistisch begrip. En het holistisch begrijpen. Ja, dus en ik ga je een voorbeeld geven. Als jij een logisch denkend persoon bent, of wat ik dan ook noem een linksdenkend persoon ben, dan, ik stel jou twee keuzes voor. De eerste keuze is, je kan 1 miljard krijgen, ja, en jouw familie eeuwenlang kan voorzien van alles wat hun hartje begeert en zorgen. Het is jouw familie en jouw kinderen. Ja? Of je kan 10 mensen helpen nu en redden, maar waarbij jou je miljarden of triljoenen die jou zou kunnen krijgen, aan de andere kant kwijt zou raken en alleen maar de redding van die 10 mensen zou kunnen inwilligen of voldoen. Ja? Dat is dan, zeg maar, de keuze die je voor je hebt. 9 van de 10 westerse mensen zou kiezen voor optie 1, want die is mijn familie met huidige programmering. Die is mijn familie
En we praten over 10 miljard, waar mijn familie zogenaamd financiële vrijheid zal brengen. Zogenaamd. Want slaaf zullen ze zijn van het geld wel, hoor. In plaats van die fucking 10 mensen te redden, ga jij kiezen voor die miljarden. Want ik geef jou voorbeelden, want dit is wat mensen zijn. Dat betekent dat het hart dood is. Want op het moment dat het hart ontwaken is in je, dan kies je voor de 10 mensen. Dat is wat je voor kiest. Voor die 10 fucking mensen. En dan kies je voor de 10 mensen en dat kinderen ook fucking vrij kunnen zijn in de toekomst. 9 van de 10 mensen, als het niet 10 van de 10 mensen nu in deze wereld, je zou kiezen voor die miljarden. En dit is wat ik bedoel. Nu begrijp je het. Dat is Saul. Want je laat alleen maar de logica je hersen overnemen. Het hart wordt weggegooid. Fuck het hart. En dan, dit is ook, ik heb het voor 100 keer gezegd, dit is ook een van de redenen dat hartfalen een van de belangrijkste problemen is van elk persoon hier op de fucking aarde. Omdat de spirituele hart is gewoon dood. En dan, hemel is op aarde, jij begrijpt het alleen maar niet. Het reflecteert alleen maar. En dan jij als een domme koe loopt rond en denkt van, oh, ik heb ongezond gegeten. Jij hebt ook mee te maken, ja. Want als je op het moment dat je hart dood is, dan gooi je pet naar, zolang je consumeert en gewoon gelukkig en gezellig bent. Dat is het probleem. Dat is de ego. Saul. Dan praat je over de krijger, David de krijger. Een mens naar Gods hart. Verwijst naar op het moment dat je liefde. Daarom zegt hij in de eerste sheet heb ik verteld. De 1 Samuel 13, 14 daar. Ja, maar nu zal uw koningschap niet stand houden, want de Heer heeft een man naar zijn hart gevonden. En gezocht, zegt hij hier, maar dat heeft hij gevonden, dat is David. Ja, omdat het hart wordt nu weer ingeschakeld. Het hart, dit, wordt weer ingeschakeld. En het hart is een krijger. Want die wil vechten voor het goede. Die wil voor de waarheid vechten. Die wil heel graag, zeg maar, de wil van de Vader brengen op fucking aarde. De krijger in je. Die wordt ontwaakt. Heel veel mensen relateren mijn schreeuwen. Waarom schreeuw je zoveel, Glenn? Waarom schreeuw je zoveel? Omdat mijn krijger is ontwaakt. Passie. Kracht. Niet lullen en dingen verdoezelen. Niet bang zijn voor het huidige systeem. Want uiteindelijk kunnen ze niks. Ze laten je geloven dat ze heel veel kunnen, maar ze kunnen niks. Op het moment dat we met z'n allen zeggen van geen slavernij meer, mensen, dan is hun kracht ook gewoon weg. Ze hebben alleen maar kracht zolang je gelooft in hun fake news. En hun propaganda. Verder dan dat kunnen ze niet gaan. Want Alexander alleen, als Alexander zo graag oorlog wil voeren, ga uit je fucking troon en ga zelf fucking vechten. Wat dacht je daarvan? En ga zelf jezelf opofferen voor zogenaamd de Nederlander. Maar nee, dat doet hij niet, hoor. Hij vraagt de Nederlanders om voor hem te gaan vechten. En immorele daden te doen. De regering doet hetzelfde. Ze zitten achter hun bureau, zitten ze te typen en zitten ze mooie woorden te praten. Ga uit je fucking troon. Ga zelf fucking vechten. In plaats van politie te sturen. In plaats van... Want weet je waarom ze het niet doen? Ik ga je vertellen waarom ze het niet doen. Want ze zijn een stelletje mietjes. Een stelletje mietjes, all of them. Stelletje mietjes. Ze kunnen niks. Ze kunnen amper een eigen pik in de fucking hand houden. Dat is het probleem.
Want als ze dan zeg maar echte mannen zijn, dan zullen ze vechten voor echte waarheid. Maar dat zijn ze niet. Ze zijn mietjes. En ik heb het gezegd. En deel het met ons allemaal. Mijn naam is Glenn Tram. Glenn Andres Eduard Tram. Dat is het hem juist. De David de krijger moet herrezen worden in de mensen. Stoppen nou met kindoffering. Ja, waar zijn de kinderen? Nog steeds. Zie je de kinderen niet? Ze zijn allemaal verloren. Hoezo dan? Toeslagenaffaire met ass. Maar we laten deze dingen gebeuren natuurlijk. Niks gebeurt. Niks. Iedereen kan gewoon... De kwaad die viert hoge tij elke fucking dag op aarde. Hemel, hel is op aarde, niet hemel. En de mensen zijn bang. Mensen, leven in slavernij is het niet de moeite waard. Daarom heb ik mijn grote smoel. Maar het is niet de moeite waard. Daarom lijd je. Daarom ren je als een paard. Voor een stukje brood. En dan moet je zogenaamd dingen creëren om een beetje te overleven. Wat een lul zeg. Maar je moet gewoon nee zeggen tegen het systeem. Daar zit een kracht. De kracht zit in jouw geloof. Je gelooft in dit soort dingen. Letterlijk. En dan hebben we een verhaal voor je gedacht. En dan hebben we gezegd, er komt een profetie. Komt Jezus en die gaat uit je lijden. Niemand komt je uit je lijden halen, mensen. Jij blijft in die fucking lijden al duizenden jaren al. En ze zijn niet eens creatief. Ze geven je dezelfde fucking verhaal. Elke keer dat ze de matrix herstellen en herhalen, geven ze je dezelfde verhaal. Rome was al een koninkrijk, heb ik vorige week al gezegd. Ze zijn van koninkrijk naar een republiek, naar een dictatorschap en dan vervolgens weer een fucking koninkrijken. Al die koninkrijken in Europa en al die regeringen zijn allemaal keizerdommen. Er zijn allemaal presidenten aan de macht. Zogenaamd kies je kies geen moer. Alles is weer herhaald. Alles komt weer. En we zijn als domme koe, als een schapen. Letterlijk zeggen ze tegen de christenen dat ze schapen zijn. De schapen. Ze zeggen het voor je smoel. Dus je bent een schaap. Zo ga je door. Ga naar links. Ga naar links. Om te kotsen gewoon. Ga terug naar de sheet, man. Dan krijg je de koning Saul. Of David. Salomo. Salomo is de vrede koning. Dit zegt één ding. David is de krijgerkoning. Het is het vechten tegen je ego. Dat begint eerst. Je moet tegen je fucking ego vechten. Je oude geloofssystemen. Dan komt er een gevecht in je. David is de vrede. Wanneer jij begrijpt. Wanneer je wijsheid begint te hebben. Je begrijpt, je wordt bewust. Dat is Salomo, wijsheid. Dan komt rust in je. Want nu begrijp je wat er aan de hand is. Krijg je rust in je hart. Daarom is het de vrede koning. Maar de tempel kan niet gebouwd worden als je niet tot rust bent gekomen. Dit is wat Salomo vertegenwoordigt. Daarom vraagt hij ook wijsheid. Dat is typisch van karakteristiek van Salomo. De Christus ontwaakt in je op het moment dat je dan de krijger, David, in je ontwaakt. Vervolgens, zeg maar, nee tegen je oude geloofssystemen en structuren van slavernij. Vervolgens krijg je vrede op het moment dat je kennis gaat opdoen. Je moet nu het universum gaan begrijpen. De daadwerkelijke wil van de creator begrijpen. Dat ontwaakt de Salomo in je. Het is een proces. Het is een psychische proces. En dan pas kunnen we de tempel gaan bouwen.
Dit is in kabbalistische, zeg maar, concepten, archetypen, is het de Chokma. De Chokma. En ik zou zelf zeggen, de Tefiret. Maar de Tefiret vind ik zelf meer naar een Messias lijken. Maar David in enigszins heeft ook karakteristieken van de Messias. Want de Messias komt uit David. Want David is de krijger. Daar komt het vanuit. Het moet, daar begint het. Dat is wat ze bedoelen met het verbond. Mensen nemen dit letterlijk. Letterlijk. En dat is het probleem. Geef dan uw dienaar een opmerkzaam hart. Om uw volk te richten. Dat heeft wat Salomo heeft gezegd. Een opmerkzaam hart. Liefde mensen. Nadat Salomo met wijsheid handelt en begrijpt hoe het werkt, de natuurwetten begrijpt, dan kan je pas beginnen met het fucking bouwen van de tempel. En de tempel natuurlijk is ook niet iets extern. Ja, ik weet het niet hoor, maar ik weet het niet. Natuurlijk willen ze dan zeg maar dat zeg maar de tempel ook zeg maar buiten zeg maar ook gebouwd wordt naar bepaalde structuren, naar een hemel. Maar de tempel is iets van binnen mensen. Ja, en natuurlijk de kabbalistische boom, die heeft het er allemaal mee te maken. De tempel is de microcosmos van de reflectie van de boom des leven, de Etz Chaim. Ja, de innerlijke tempel is de echte tempel uiteindelijk. En dit concept krijg je ook te maken in de Nieuwe Testament, heel vaak zelfs. Ja, waar Paulus zelf refereerde naar de innerlijke tempel. Maar de tempel uiteindelijk is gebouwd uit drie delen. De voorhof, de heilige en de heilige der heiligen. Ja, dan heb je natuurlijk lichaam, hart en bewustzijn. Bewustzijn, de drie-eenheid weer. Ja, wat je denkt, zo moet je voelen. En dat is wat je doet. Je tempel die wordt geregeerd door je gedachten en je hart. En dan heb je dan de twee pilaren, Jachin en Boaz. Die krijg je ook voor de tempel daar. En die houden niks vast. Ja. En in hem is kracht en in hem is kennis. En dat is zeg maar de linker. En eigenlijk, als je dat op je lichaam zet, zeg maar, dan praat je over je armen. Ja. En dan, maar goed, dan pas kan je de tempel bouwen. Een beetje in je gedachtegang houden, wat vertegenwoordigt nou de Davidster? Want iedereen ziet die Davidster hier, ja, en dan denken ze van, oh, het is van David, en heeft niks te maken, zelfs sterker nog, heeft niks te maken met Israël, heeft niks te maken met David. Dit is een occulte symbool, die ze hebben gewoon gepakt. Net als Hitler, de hakenkruis van Hitler, die hebben ze uit het occultisme gestolen. Daarom heeft hij een slechte reputatie. Ja, maar het was nooit een symbool van kwaad. Net als dit. Dit is ook een symbool. Nogmaals, deze mensen zijn niet creatief genoeg om met nieuwe dingen te komen. Dit is de moeder en de vader bij elkaar brengen. De ster vandaag is een hexagram. Stammen kwam van boven en beneden. Hemel op aarde. Ja. Het representeert de Messias, de christen. Voor je smoel declareren ze dat hun de Messias is. Op een hele getwiste manier. Dat hun de Messias zullen brengen, de koning. Daarom waren ze ook zo, wanneer quote-unquote Jezus in de Bijbel kwam en zeggen van ik ben de Messias. Hun dachten in hun gedachtegang, oh, jij gaat dus de Romeinen zeg maar verslaan. Dat is dan de reden waarom ze dat dachten. Want dat is in hun gedachten. We gaan de wereld veroveren en heersen. Laat me heel erg denken aan de Hyksos verhaal, ja. De Hyksos, die waren het verhaal van de Egyptenaren van de Joden eigenlijk. Eigenlijk van een Semistische volk. Die wouden dan zeg maar het hele wereld overnemen. Dus dit is het. Dit is de Pentatat. Dit is de hexagram.
En in principe is het de symbool ook van wat ze dan noemen de Yehoshua. De Yod He Shin Vav He. Dus de pentagrammaton. Dat is iets anders dan de tetragrammaton. De tetragrammaton is Yod He Vav He, Yahweh. En de pentagrammaton is Yod Shin Vav He. Dat betekent we zetten dan de geest in de mens. De Christusgeest. Ja? En het is een zegel. Het is een soort van bescherming. Dat is wanneer je dan wanneer de Shekinah eigenlijk zelf in de tempel kwam wonen. Wat ze dan in het christendom de Heilige Geest noemen. Dan gebeurt dit. Maar het gebeurt niet zonder het hart. Kan je maar gewoon vergeten gewoon. Dan heb je natuurlijk de profeten, de Elia en Elisa. De meester-leerling. Elia is eigenlijk wat ze dan noemen de Mars, de vuur. Elisa is de maan, de water. Want Elisa die erft de krachten van Elia. Maar het is ook weer hemel op aarde. Vuur naar water toe. Dus vuur met water bij elkaar. De driehoek naar boven is vuur, is de vader is vuur, representeert vuur. De driehoek naar beneden is de moeder, is water. Dus als je die twee bij elkaar brengt, krijg je weer de ster van David. Overal. Maar het wordt hier in een verhaal overgebracht. Zodat je op basis van geloof de pad kan bewandelen. De pad van de leerling kan behandelen. En hier zelfs met Elisa en Elia praten ze over de leerling-meester, zeg maar, bij elkaar komen. De oude manier van lesgeven is de leerling die zoekt zijn leerkracht. Niet nu zoals je naar school gaat en er wordt dan massaal geïndoctrineerd. Want dat is eigenlijk massale indoctrinatie. Mensen, voor degenen die niet weten, ik heb dit al in een eerdere podcast erover gehad. De huidige leersystemen is de leersystemen van Hitler. Het wordt gebruikt in de hele wereld, ook in Nederland. Dus het is een indoctrinatiesysteem. Je brengt vanaf kleins af aan breng je kind naar school en dan wordt verteld wat hij moet weten of geloven, zal zeggen. En als je dat niet doet, dan krijg je een onvoldoende op school. Er wordt heel weinig gedaan met het stimuleren van denken. Er wordt meer gewerkt aan het volgen van orders. Daarom is de generatie van nu zo kapot en bedorven. De kabbalistische symboliek. De koning is Keter. Is de bolletje helemaal daarboven die je ziet in de rechterkant? Dat is de koning. Je hebt natuurlijk de 3 koningen. Ook in het Nieuwe Testament praten ze over de 3 koningen. Je hebt natuurlijk de ego-koning, de koning van de ego. Die neemt over. Je hebt de koning van het ziel, van het hart. En je hebt de koning van, wat ik dan noem, zeg maar, de intellect. Er zijn de 3 koningen. En de 2 laatste koningen moeten samenwerken. De andere koning, de ego, die moet eruit. Ongelooflijk, man. Dit is natuurlijk de tempelstructuur, wat ik dan al over heb gehad met mijn Kabbalah-serie. En de psalmen van David, die gaan we ook erover hebben, zijn liederen als mystieke klankstructuren. Die woorden hoe dan zeg maar de psalm in elkaar gezet wordt, daar heeft iets magisch ermee. Ja? Die frequenties die dat veroorzaakt. Het is niet voor niks geschreven, laat me het even zo zeggen. En er is een hele tak van de Kabbalah, kan je zeggen, die gaat over magie. Heb ik vorige week, de week daarop, of de 2 weken daarvoor heb ik erover gehad. Dus 72 namen van God. Ja. En laat me kijken, de Shem Hamaporesh. De Shem Hamaporesh, ja. Dat is een hele tak aan zich van magie. Die is ook hierbij toegevoegd. Die 72 namen van God. En die worden gebruikt op bepaalde momenten. En de frequentie die dat genereert, zeggen ze dat ze dan kracht hebben over demonen. Anyway, die ding is gewoon gekoppeld.
ik zou zeggen, heel veel plezier ermee. Tenminste, is het niet meer occult. Je kan het gewoon downloaden en proberen als ik jou was, en of niet. Ik heb zoiets van, je hebt die wezens niet nodig als je de Christus in jou ontwaakt. En dan de kronieken natuurlijk is een herschrijving van de ziel. Dat is het eigenlijk. Het concept van herhalen is terugblik naar de momenten waar David wel, zeg maar, goed handelde. In de tarotkaart heb ik dat ook benadrukt. Er is niks beters en niks genezender dan als jij, zeg maar, een goede verleden, zeg maar, tot je herinnering brengt. Het is een genezing voor de ziel zelfs. Ja? En het omgekeerde is ook natuurlijk waar. Als je iets kapot hebt gemaakt of een kutzooi gedrag hebt vertoond en het heeft heel veel ellende gebracht, als je eraan herinnert, dan breng je dan, zeg maar, die gevoelens als het ware op dat moment naar tot je toe. Dus, maar een goede herinnering is als zalving voor het ziel. Dus dat is eigenlijk, het heeft ook een meer priesterlijke benadruk, de hele herschrijving van die. En daarna komt er scheiding, gaan we volgende week erover hebben, de scheiding van de koninkrijken. We zijn er klaar, mensen. De scheiding van de koninkrijken eigenlijk heeft te maken met de scheiding soms moet je eigenlijk scheiden voordat je dan dingen bij elkaar brengt. Ja. Maar ik wil, voordat we verder gaan, voordat we dit helemaal eindigen allemaal, de innerlijke tempel een beetje beschrijven. Want dit is de essentie van deze boeken. Uiteindelijk de innerlijke tempel. Ja? Het gaat om interne transformatie. Ja, het heeft te maken met de ark van de chakra's. Het hart is een zetel van wat in de Jodendom gezegd wordt, de Shekinah. Wat de christenen noemen de glorie van God. Ja? Het hart is de zetel daarvan. En ik heb net verteld, die ontwaak je. Ja? Die ontwaak je op het moment dat je de waarheid ondersteunt. En de waarheid, voor de waarheid strijdt. En niet de systemen die er nu zijn, slavensystemen, blijven behouden. Dit is het hart die ze erover hebben. En dan pas kan de creator zelf komen in je wonen. Alleen voordat, je kan maar gewoon over zeg maar vergeten, dan zit je nog steeds bij Saul. Ja, de ego. Ja, maar ik moet voor mijn kind zorgen. En ja, maar ik moet dit. En ja, maar. En ja, heel veel excuses allemaal. Allemaal onzin. Er is geen excuus voor slavernij. Je moet gewoon stoppen of ga je gewoon mee door. Klaar. Ja. En, maar in ieder geval, de activatie van Saul naar David toe, die kan starten door gebed. Die kan starten door ritueel, door meditatie. Er zijn heel veel vormen van inwijding, wat ze dan noemen. Dat noemen ze dan inwijding. Dat je van donker naar licht gaat. Ja, dat je dat activeert. En dan laten we even hebben over de Messia. Want uiteindelijk, wat je moet dan ontwaken in je, is de Messia. Is dan hetgene wat iedereen naar wil hebben. Dit is waar de koningen van de wereld hebben gestolen. En ze hebben het zichzelf. Daarom aanbidden mensen deze koninklijke huizen en al die onzin. Is omdat ze zien, ze hebben zichzelf geportretteerd naar de Messia toe. Ja, de Messia is eigenlijk de gezalfde. Ja, en het is niet enkel Jezus. Jezus is in principe zeggen ze Jehoshua de Messiach Nagid, de gezalfde. En ik heb al verteld over de olie, waar het vandaan komt, is ook een Egyptische, wordt ook gebruikt in Egyptische rituelen. Maar het gaat eigenlijk de Christus in jou. De leeuw is niet van koninklijk huis. En het zal nooit van een koninklijk huis zijn. Ja, dit is weer een symboliek die ze hebben gestolen. Dit is het symbool van de Christus. En het is van een slang naar een leeuw geworden, ook in het westerse wereld. Daarom in het oosten heb je nog steeds zo'n slang. Vooral in de Chinese traditie zie je de slang, maar ook met een leeuwenkop. Dat is dan de tarotkaart 8, nummer 8. Dan zie je dan die vrouw. De vrouw is dan de Shekinah.
of wat ze dan in de Egypte noemen, de Sekmet, de Heilige Geest, die houdt dan, zeg maar, de mond van de leeuw, houdt die vast. Want het geeft aan de kracht die hij meeneemt in de Christusfiguur. En het is een vrouw, ja. Het is een vrouwelijke kracht. Want het heeft een creërende kracht. Die moet ontwaken in de mensen. En die komt door liefde. Het gaat via liefde. Liefde is de enige die hem ontwaakt. Maar niet alleen maar liefde voor jouw naaste, maar liefde voor de hele fucking wereld en liefde voor de creatie. Dus de keuze is de 10 fucking kinderen en de 10 fucking mensen die dood zullen gaan ten opzichte van de 1 miljard die je beloofd wordt. Dat is de keuze. Het is dezelfde keuze die Christus heeft gevraagd aan de rijke mens, aan de rijke gast. Wil je mij volgen? Verkoop al je eigendommen. En dan zegt hij van, oh, moet ik al mijn eigendommen verkopen? Dat al mijn vader al die tijd heeft... Dit is het probleem. Als je geld achterlaat voor je kinderen. Ze kunnen niet eens begrijpen wat ze fucking hebben, die überhaupt. Christus, Colossenzen zegt, Christus is in u. De hoop op heerlijkheid. Ga me niet vertellen dat het een buitenfiguur is. Die dingen worden continu ook in het Nieuwe Testament herhaald. En nog steeds geloven we dat die Christus er buiten gaan komen. We gaan een figuur er buiten komen die ons gaat helpen. Niemand gaat ons helpen, mensen. Profeten als innerlijke gidsen. Een profeet in jou. Wat ze bedoelen met profeten in de Bijbel is de intuïtie, de roeping. Het roept jou tot christendom. Het roept jou dat je jezelf transformeert. Elke punt in jouw leven, innerlijke roeping neemt plaats. Daar zorgt de creator zelf voor. Het is de roepstem die jou zegt van, doe iets nou gewoon met je leven. Word nou eenmaal een keertje moreel. Wat jij nu aan het doen bent, kan beter. Dat is dan de roepstem. Die je roept om te starten. Jezelf te transformeren. Dat zijn de profeten. En om dat te bereiken moet je een leerkracht hebben. Daar is de Elisa, zeg maar, verhaal erover. Waar Elisa de leerling was van Elisa. Of Elisa de leerling was van Elia. Ja, het is dan de profeet in jou die zegt van ga naar wijsheid zoeken. Zoek een leerkracht die jou beter kan leren dan de bullshit gedachtegang die je mee rondloopt. Hier heb ik dan zeg maar de koning in jou, de tempel van Salomo, vergeleken met de levensboom van Kabbalah. En ook met het menselijke lichaam. Als je tijd hebt, kan je een beetje daarnaar kijken. Maar de tempel is niet slechts een steen eigenlijk. Het is een structuur, proportie en bewustzijn. Dat is dan de tempel. De tempel is hoe je dan zeg maar jezelf transformeert. De tempel is innerlijk. Er is niks buiten. De levensboom is de blauwdruk. Hoe je je tempel kan bouwen. Dat is wat David heeft ook gegeven. De blauwdruk van de tempel. Hoe je de tempel kan bouwen aan Salomo. En dan zegt hij, wie de weg van Salomo bewandelt, wie de weg van de wijzen bewandelt, wordt de architect van zijn eigen innerlijke heiligdom. En collectief van de wereld. Dus de toekomst is nog niet geschreven in stenen hoor. Jij bent de tempel, hiermee wil ik eindigen. Jij bent de tempel, jij bent de priester, jij bent de koning en de profeet. Ja? En het heeft te maken met innerlijke alchemie. Oude kennis keert terug. In jou wordt het boek opnieuw geopend. Jij bent de tempel. En we moeten, zeg maar, de David, de Salomo, ontwaken in ons, zodat de tempel weer gebouwd kan worden. Herinner, hervorm en heers, zou ik zeggen. Het grote werk. In vrijmetselaar is het bouwen van Salomo's tempel een metafoor voor het opbouwen van het innerlijke bouwwerk van de adept, de leerling.
de meester. Adab is een soort meester. Steen voor steen, daarom is het een vrijmetselaar, steen voor steen. Elke stukje in je ga je één voor één eraan werken. Al je trauma's en al je bullshit gedachtegangen moet je wegvegen van je gedachten. Deugd na deugd. De onbehouden stenen van het ego, Saul dus, moeten worden gehouden naar goddelijke proporties. Daarom heb je in de vrijmetselaar, die heb ik ook over gehad, 3 niveaus. 3 als heilige nummer sowieso. Maar je hebt de geïnitieerde leerling. Dat is dan de buitenhof van de tempel. De gezelmetselaar. Dat is dan de heilige plaats. En de meestermetselaar. Dan heb je dan de heilige der heiligen. Dat zijn de 3 aspecten van de tempel. En dit is de essentie vanaf dag 1 geweest van vrijmetselaars. Ze hebben natuurlijk corrupt gemaakt. Daarom voortvloeien de satanistische orders en de Illuminati voortvloeien uit vrijmetselaar. En mensen koppelen ze dan zeg maar deze slechte mensen met een hele mooie traditie van transformatie. Maar goed, hier wil ik dan ook een beetje de presentatie eindigen. Bewijzen zijn er niet hoor. Ik heb vorige keer ook al gezegd over de Israël Finkelstein. Die zit al gekoppeld aan al de uitzendingen. En die heeft het ook over David. De boek heet letterlijk David en Salomo. En Bible Unearthed. Als je een beetje Engels kan begrijpen en wil lezen. Anders moet je het in het Hebreeuws lezen. Dan, nou, beter lees je het in het Engels. Ik heb de Engelse versie in ieder geval gekoppeld aan dit les. Ze hebben geen spoor van David en Salomo en Saul. Niks van dit verhaal. De koning van Israël was helemaal niet zo groot zoals men beweert. Ja, want ze hebben geen pottenpannen en niks gevonden die dat naar verwijst. Elia waren gewoon de shamanen die daar even rondliepen. Ja, als stammen. Dus Salomo, ik heb je al gezegd wat het is, David ook en Saul ook. Het is allemaal gekomen uit de esoterische kant van deze culturen. En hun vervolgens hebben het ook geleerd vanuit Egypte. Dus niks is nieuws onder de zon. Salomo is eigenlijk tot. Wat wij dan Hermes Trismegistus noemen in de tijden van Griekenland. Tot in de tijden van Egypte. Eigenlijk, de Egyptenaren zelf noemen hem geen tot. Die noemen hem Jehudi. Ja, dat is dan de daadwerkelijke naam van die gast. Ja, en uiteindelijk is het ook niet een echte God die op aarde liep en zo. Het is een archetype waar je daarnaar moet gaan leven. Goed, mensen. Ik eindig met wat daar geschreven staat in de hiërogliefen. Heel veel mensen begrijpen niet wat daar staat. Wat eigenlijk daar staat is helemaal boven Iti, I, Ra. Dat is mijn vader is Ra. Ra als in vuur. Dus de driehoek naar boven. Ja. Muti, Nut. Mijn moeder is Nut. Driehoekje naar beneden. Sma, Jesher. Betekent heilige eenheid. Divine union. Boven naar beneden. Hemel op aarde. Driehoekje naar boven. Met driehoekje naar beneden. Bij elkaar samenvoegen de Davidster. Noemen ze dan Shma Jesher. In het Egyptisch. Ik praat niet Hebreeuws nu. Ik praat nu Egyptisch. Eigenlijk Meduneter. Dat is dan wat ze dan ook noemen in het Oost yoga. En dan, dit is wat je moet worden. Innerlijk worden. Anouk Nesut. Betekent, ik ben koning. Wanneer deze 2 dingen bij elkaar komen, is de koning in je herboren. Geen Willem-Alexander. Jij bent de koning. Jij bent de koningin. En zoals ik altijd zeg, het heb, Hana was nek, Anukem netef, shush. En we maat. Tot de volgende week, mensen. Dankjewel voor het kijken.